Dag nummer 4. En had die wedstrijd daarnaast nu aanzetten om 10 minuten nu twaan. Door wij zelfs weer het live verslag met commentator Ilke Dijkstra en mijn co-commentator / analist Gele Tadema. En Gele die zit nou hier bij mij, tjenoer mij. Want Gele, laten we nog eventjes hebben over die wedstrijd van Juster. Want Jim zijn Juster, het wie misschien wel een van de allermooiste wedstrijden in de historie van de SKS. Nou, je zit hier zeker in de top 10, zat Ilke. Ik zei, en het weer gewoon een geweldige wedstrijd, maar een prachtige baan. Wat maakt het zo mooi? Nou, er weer ohne win, dus in Kruisraak weer de strijd, maar ik via de win. En eindelijk worden daar al de positie bepaald voor die Kruisraak. En dat weer wel mooi, de hele wedstrijd trof weer de strijd. En de skip min tegen bij elkaar, soort wisselingen. Top 9 binnen 2 hele minuut winnen ze over de eindstreek. Nou, dat is gewoon heel mooi dat het zat tegen bij elkaar zit, zoveel wisselingen. Lietse windraaiing, wat meer win, wat minder win. En gewoon, ja, ik denk het publiek weer de grote winnaar, Jonken Harmen. Ja, want Harmen wie natuurlijk ook griezelijke blied. Het zijn allereerste dag-oefening bij de Grote Mon. Want ja, hij is natuurlijk, laten we dat net vergeten, hij is debutanskipper. Ja, en eindelijk ook weer een oefening van Langwaar. Ja, en dat zei ik. Hè. Dat is dan mooi dat je aan met de vlag in top naar Langwaar gaat, tenminste in Juster. En in Langwaar gaat het weer over Zielen, gaat het over Scootjeszielen, gaat het over de jonge Jan, over de eerste plak en over station misschien ook al wat naar het klassement. En het gaat net over centen en hoe de sponsorscommissie en wat het hier eigenlijk van het season heeft. Nee, en hoeveel skippen ben er en dan weer dit skip, dan weer dat skip en de businessclub en nou waar ik. Die altijd eenmaal hier. Ja, de laatste jaren wel. Maar ja, Langwaar had wel een hele rijke historie natuurlijk qua SKS-kampioen en SKS-zielen. En nou, mooi dat Harmen dit Juster zat wankel en ik maar die ontlading, dat maakt het mooi. En, wie mooi om te zien, hè? Die ontlading bij hem. Ja, ik kies zelf ook pikkenvel en nou, de eentjes worden een beetje vochtig. Ja, dat is dan mooi. Ja, ik kan er wel van genieten, hè. Machtig. Ja, van de morgen, toen troffen zijn broer, ziet ze, een dag eerder, woon Jereveen trouwens nog. Maar Juster wie dus de oefening van Harmen. En Geertje de Vries die vreeg om broer Sietse hoe hij dat vond. Ja, dat doet wel wat met mij. Ik weet wat het ervoor doet. Ik weet hoe het voelt. En vooral zo'n eerste keer is het denk ik prachtig als een overwinning pakt. En vooral met zijn wedstrijd als Juster. Ja. Netjes dienen. Ja, dat heeft er heel best dienen. En hij zei ik nog op het wedstrijdwetter van Jereveen. Dat vond er helemaal mooi. Ja, nee, maar dat... ja, dat klopt. Maar ik weet dat hij dat mooi vindt. Omdat er een heel groot hart had van Jereveen. Dus het is dus wat is thuiswedstrijd altijd. En het viel voor hem ik zo. Dus dat snap ik wel dat hij dat zei. Ja, dat bedoelt hij net sarcastisch. Het lijkt mij best lastig, want de gunst die broer een heel soort, de gunst die zelf ik een heel soort. Hij is een concurrent en tegelijk een hele grote vriend. Hoe doet dat in een wedstrijd? Nou ja, in een wedstrijd is gewoon iedereen gelijk. Als het dan mijn broer is of een oor. Ja, dan is het gewoon iets instander. Dus dan moet hij, dan moet hem verslaan. Dat is bij iedereen zo. Dus dat is net verschillend. Nee. Maar na de tijd? Ja, na de tijd is het wel prima natuurlijk. Ja. Nee, maar je bent gewoon met je eigen ploeg bezig, die 14 dagen, je eigen scootje. En ja, natuurlijk heb je wel contact. Het kan wel saai, alleen nog, ja, het is krek even oors. Ja. Maar die rivaliteit is wel gezond, ja. Jawel. Hey, even heel wat oors. Hoe vies dat het ontnoten gaat? We hebben 4 wedstrijden gehad. Hoe gaat het met Jim? Hoe gaan de wedstrijden? Wat vies van het niveau en hoe dicht dat scootjes bij mijn college? In het algemeen bedoel je toch? Nou, in het algemeen gaat het denk ik hartstikke mooi. Voor het publiek is het fantastisch. Ja, alle scootjes lezen echt heel terug bij elkaar. Juster is natuurlijk het allermooiste voorbeeld daarvan. En nou, ik denk dat er op een gegeven moment, nou, ik denk als van Johan scootjes in hetzelfde cruiserrek ziet, het laatste stukje naar de finish staan. Nou, dat is eigenlijk ongekend. Dat is gewoon fantastisch. En ja, het is hartstikke spannend. Iedereen moet gewoon elke dag hartstikke scherp wezen. De top 4 of 6 ja, zit nog wel vrij tegen bij elkaar. Dus ja, de LM'ers zitten er wel heel goed voor. Die hebben net echt een wedstrijd ziet, maar echt helemaal net, zeg maar. Dus, maar ja, die zie ik nog wel eens krijgen, maar die moet ik gewoon elke keer weer scherp wezen, elke wedstrijd. Dus ja, het is wel heel belangrijk om bij te bloemen, maar voor het publiek is het fantastisch en ik denk dat het gewoon alleen maar goed is. En Jim zit er direct nog goed bij? Ja, zeker zitten we er goed bij. We hebben juist er een beetje pech gewoon, maar het koelt alle kanten op. We hebben een rak erbij en dan gaan we van, ik geloof van 2 naar 8 of zo, maar in hetzelfde rak winnen we weer 2 bij de bovenste boei. Dus het is weer een heel aparte wedstrijd, maar wel fantastisch mooi. Dus ja, je houdt gewoon hoe dicht het bij elkaar zit, dus je moet gewoon scherp wezen. Ja.
Ja, dat zou je Sietse Brouwer onder oren ook hoe de oerwinning van zijn broer Harmen. Maar er hier misschien voor hemzelf juist er ook wel wat meer in zitten. Ja, zo, hij vond het geweldig voor zijn broer. En hij vindt het ook lastig om tegen zijn broer te zielen. En Harmen vindt het ook lastig om... Ze zullen het liefst met elkaar. Maar ja, dit is echt geweldig. Dat zeggen ze net, maar dat is wel zo. Nou, hij moet net, maar ja, het is wel zo, ja. Maar Sietse baalde meer van zijn eigen ziel. Want die maakt toch een foutje. Ja, en hij lijkt op koers voor het podium. Tenminste, voor even juster. Je zou maar 1, 12 rijden nog weer kent. Ja, en toen rekten er die tonnen en uiteindelijk werden er zonde. Maar dat zijn wel dure punten, zeker in het klassement. En daar baalde Sietse nog meer van dan dat er genieten kon van de overwinning van zijn broer, denk ik. Hij is met zijn eigen ploeg bezig. Zij is zo van hun klassement naar hun wedstrijden. En zijn op grauw heen al wat pech gewoon. Dat kon ze net zo vol ontwaan, maar hij zal wat punten krijgen die ze eigenlijk net hadden. Ja, en deze van Juster die wel zeer. Maar val mij, ik hem vanmorgen even sprutsen. Van dit zit een streek onder. En die ben er wel weg. Nou, laten we het hopen. Want laten we het over de dag van Joert. Want ja, dat is natuurlijk altijd het belangrijkste. Hè? De wedstrijd die eronder zit te komen, dat is gewoon de belangrijkste wedstrijd. En het is Wienkrijf treien, maar het kan misschien een beetje tan nemen nog in de wedstrijd. En Fjouwer de Wien komt uit het westen. En Nies Krek is de baan bekend maken. Het is gewoon een op- en delbaan. Ja, een treienhoek. En nou, met deze vorm van de mar is het wel een heel mooi cruiseraak zit erin. Maar de westenwind, die een beetje is het westenwind, dan doen we gewoon de traditionele langwarbaan met 3 tonnen erin. Om mijn mooi cruiseraak. Wordt het noordwest, dan willen de skippers graag een op- en delbaan. De commissie hier kozen voor een songlas, maar de skippers had even oorpast. Ja, dat zou je toch maar een glimlach. Maar ze zijn gewoon, de wedstrijdcommissie is voor de derde keer al dit kampioenschap oerroeld. Ja, ik weet dat het doorrold is, gewoon goed hoe is. Maar ik denk dan betekent het een beetje winter. Wie we nog zielen, come on. Dat hier toen ik betocht worden, Martin. Maar prima, je bent eruit kwam. Maar de wien is west, dus we hadden nergens door. Dus er komt een treihoeksbaan in, met een mooi cruiseraak. Maar de wien neemt wat oud nou. Dus dat wordt wel weer een mooie en spannende schilderij, denk ik. Hè? Ja. Waar zit aan zijn... Waar kun je de winst pakken? Nou, Joert. Nou, zeker in de start weer. De skippen is dicht bij elkaar, hebben we juist druk zien. Dus het komt weer op de tactiek gewoon weg. Je starten best op tijd bij de start, best heel gretig bij de start. Was je het winnen of was het gewoon degelijk zielen en klassement zielen? Nou, en dat zullen we toch al met een lieds skewegen naar het klassement. Maar er zullen een paar avonturiers zijn die het in het klassement wat minder te verliezen hebben. Ja, die zullen wel een gokje weg en toch onderin. Dus zoveel mogelijk bij het startskip bij te starten. Om toch voor de mooiste positie te gaan. Dat is iets risicovoller. En als er meer risico zit, ben de prijzen vaak wat hoger. Hè? Absoluut. Nou, laten we even de stoorn erbij pakken. Want Lemmer in het klassement, algemeen klassement, gaat onder leiding bij 6 punten. Van Jennewoord met 8. Dan Grauw, 10,9. Jereveen, 12,9. En dan Langwaar, 15,9. Ja, het zit alleen nog heel duim op elkaar. Maar waar denk je dan als het zo is van avonturier? Nou, net een van deze 5, 6 verwacht ik net. Zoals Drachten, die hier juist de niks verliezen, starten onderin. Nou, dat pakt er heel goed uit natuurlijk. Hè. De eerste routes voorop. Nou, dan ieder wat... In een geweldige start. Ja, super start. Ik strak weer op het startschot en op Grauw ook al. Dus je hoort hele mannen, dus ik wil wat hele mannen waren hier. Hele mannen doet het hier relatief ook wel vaak goed. Wat is hele mannen waar? Nou, een beetje 12 treien. Dikke treien heel. Ja, dan kan dat skip goed meekomen met Klaas en ik wel goed onder praat. Dit seizoen nog net. Maar die kan samen van verrassingsvariant. Die kan ik iets meer risico nemen. Die hoeft net naar het klassement te zien voor het podium of voor de eerste 5, 6. Dus ja, die kan prima mee een uitschitter en die-overwinning. Dan is hij SKS wel slagen, nou, denk ik. Maar kun je toch nog even uitlezen van... Dan zou je een avonturier zullen misschien wat meer risico nemen. En die jongens die het boppen in het klassement zitten... die zullen wel degelijk uitzielen en dan redelijk in de subtop. Maar wat bedoel je dan krijg mooi risico nemen? Nou ja, als je onderin, dan start je eerst op bakboord en dan gist daarna, als je bij de wal bent, dan mag je een klap naar stuurboord meiden en dan heb je geen voorrang. Dus dan mag er wel voordeel kennen voor die orenskippen die boven die starten binnen. Kist er net voordeel, ja, dan mag er achterdeel. Ja, en dan verliest een heel soort. Kist er voordeel, best eerst boven. Kist er net voordeel, ja, dan komt het misschien wel in de dubbele cijfers bij de eerste tonnen. Nou, en als het in het klassement wordt worst, dan wordt dat net. Dan wordt dat risico net erin. Dus dan start je af, een beetje degelijker bovenin. Maar het meeste zal dan in de midden starten. En dan kies wat links en kies wat rechts. Kies wat bakboord, kies wat stuurboord en dan kies alle kanten. Kies een beetje skipperie. Nou ja, precies. Hey, nog even, want ik kwam van de morgen heel toevallig. Rintje Ritsmats in. En dat is van Cels Lemster. En die zei ik, en die refereerde daar zelf ook aan. Van, ja, hij is verskaten keren wel Europees en ik wil wereldkampioen worden. Zonder ik maar in een oudstoon te winnen. En dat is eigenlijk precies het koetje van de Lemmer. Is dat ook met wanden? En Jennewoord. En Jennewoord. Ja, die staat er een beetje sneaky, komt hij er achterom. Maar die staat maar correct achter Lemmer natuurlijk. Maar wat Albert ik doet, 3 keer 12 en 1 keer tred volgens mij.
En ja, het was super constante reeks. En, Ken je dat volhouden, Tingst? ja, tuurlijk ken het. Maar ja, dat er gebeuren gaat, dat is waarschijnlijk. En hij rent echt gewoon hut. Als hem zielen zoals hij rent echt gewoon hut. Het lijkt wel dat hij gewoon iets sneller gaat dan de rest. Maar dat, ja, we zullen juist zien. We naar omstandigheden, nieuwe ronde, nieuwe kansen. Ja, maar goed, dat was natuurlijk wel hebben, hè? Dat hij een eigen scootje krijgt wat harder gaat als die van een oor. Ben er meer scootjes waarvan zoals van, nou ja, die ben misschien wat minder qua uitslagen, maar we weten wel dat het erin zit en dat hij ze al een paar keer zien litten. Nou, zeker als naar die top 5 shows, die kennen het al je winnen. Maar dan ook de avonturiers, die kennen het ook winnen. En waar denk je dan? Avonturieren, dus die jongens bijvoorbeeld een Akkeren bijvoorbeeld. Ja. Maar daar hier we eigenlijk, maar als je nog wel wat meer van verwachten. Ja, nou, die had wel wat impact van die formule natuurlijk. Hè. Die moest 12 meter inleveren. Nou, daar heeft het schip wat onpast dat ze wat minder goed in te leveren. Maar dan zullen ze uiteindelijk nog wel mijn zeil van 2011. Nou, dat helpt net. Maar is dat het grote excuus voor Akkeren? Nou ja, als de oren altijd met 12 meter meer zildest en dat het in een nieuwe formule mag dat inleveren, ja, dan is voor die nieuwe formule is het wel een heel soort oor. Ja, dan is het dan makkelijk winnen, Martin. Nou, dat gebeurde net. Goed, dat weet je toch, die zeilformule, daar kun je op trainen, je kan erop oefenen. Ik vind eigenlijk dat hij maar rateloos stelt. Ja, dat kan. Dat mag je toch vinden. Want ja, ik ging wel heger inschat. Alleen maar schilder dat ik beter waarde ik wat meer. Dus misschien mijn hudde gaat het wel wat beter. Dan heb ik wat minder invloed als wat zeil inleveren was natuurlijk. Maar ik schilder wel mezelf 2011. Dan hoeft dat net altijd een nadeel te wezen, maar hij is nog wel strijdbaar. Dus daar kan ik samen nu zetten wezen dat Pieter Metri op het podium komt. Laten we het hopen voor Pieter. We gaan even naar de laatste keer dat er hier zield was op Langwaterwiel. Dat wie in 2009. Want ja, hoe ziet het er weer? Wie doet de rapste? We schreeuwen de 5e dag van de SKS en dan zielen we op Langwar. Grauw op 1, Akkeren op 2 en dan Jirre, de middenmoord. Daar is dus het scootje van Jouwer wat de roemte krijgen maat van Ljouwert. Dat krijgen ze net. En dus is een onvaring je net te voorkomen. Daar zit het scootje van Ljouwert mis, maar toch loeken zij juist de protestvlaggen. De klassementsleider, Douwe Visser van Grauw, alweer als eerste om die tonnen, maar daar de nummer 2 van het klassement en dat is Albert Visser van het Lemsterscootje. Ja, die twee die hebben beide belang bij een goed resultaat. Het Rijn biedt een hienste eigen. Ja, en de meesten aan de kant die worden regelmatig in de werk gezet. En droeg je letter weer even op als het opkleert. Grauw had nergens last van. Kan vrij voorzielen. En had natuurlijk een fantastische dag hier op Langwar. Ze zitten al zo lekker in het kampioenschap. En sjoggen tot haar grote tevredenheid dat deze vlaggen heist wordt. De wit vlaggen met het blauwe blok, dat betekent de finish komt erin. En dan krijgen we de volgende primeur. Want het zal de eerste keer worden dat het scootje van Grauw een dijtitel pakt. Nee, 2 tweede plakken en 1 derde plak. Nou een eerste plak. Grauw wint dus in 2009 hier op Langwaterwiel voor voor de Lemmer. Ja. Dat die waard nog tweede. Ja, we zijn daar gelen onder versissing. Nou weet ik altijd wel, het is een beetje koffiedik. Maar waar het nevens die nou de beste papieren? Ja, een lastige vraag. Nou, vraag is net zo moeilijk, want antwoord, dat kan je maar zien winnen. Maar ik denk, Grauw hier juist een minder start, een mooie slagen. Ging het nou wel wat hinder van een aantal skippen. Wel wat teleurgesteld door de uitslag, denk ik. Ik zet me heel duur op Grauw. Ja, ook gewoon omdat de revanchegevoelens die oerheersen een beetje bij Douwe. Ja, ik. Maar die zal zit zeker van Heerenveen. Nou, Willem Zwager zal die haar. Rinus de Jong van Jouwert zullen graag bij jaren willen. En dan wat krijg ik? Zei Klaas Westerdijk is ook wel waar voor. Maar als ik toch wat inzetten mat, dan zet ik er op Grauw in. Jood. En die is ook al relatief vaak goed hier op Langwaar. Toen wie de maar nog wel iets ondieper. Even wachtje. Want nevens mij krijgen we nou ook het 10 minuten schot. Even wachtje. En dat wie hem, het 10 minuten schot. Dus nog 10 minuutjes, dan gaan we echt los. Maar moet je die verhalen hoor? Ja, nou Grauw wie altijd relatief goed hier. Toen weer nog net uitbaggeren. Maar ik zet het duurt in op Grauw. Ja,
Want het wie altijd het verhaal hier bij de Langwaarde Wielen. Het is onjip, maar heurde wien altijd kongens dat scootjes omvallen zoen. Dat risico ziet er eigenlijk altijd in. Maar er is voor jou is het alweer uitbaggeren, dus ja, daar ben ik helemaal van. Wat is dan het grootste verschil nou eigenlijk? Kun je nou meer risico's nemen of hoe zou je dat noemen? Nou, dat is gewoon hoe de helemaal mooier zielen. Hè? Door die zwart kan oeral op dezelfde diepte. En als die zwart gewoon minder diep stekken kist, ja, dan verliest het wel iets meer. Hij heeft iets minder weerstand onder water. En ja, kist vaak iets minder heeg. En dat is nog wel oeral gelijk. Dus hij heeft nog alleen nog de invloed van de wien in die zin. En die neemt nou nog wel iets ouder. Ik draai het nog een beetje zo naar het noordwesten. Dus ja, volgens mij alle ingrediënten voor een prachtige race. En de adviseurs en de bemanningen kunnen even vol onder de bak doen. Ja, nou goed, we kunnen haast los. Hè. We staan naar die commentaarpositie, naar die commentaarhokje om verslag te doen te jaren mooi maar Eelke Dijkstra. Nog één ding, want er zei dus van, ik zet Juurt mijn yield op grauw. Pieter Brouwer, die dat hek in Jennewoord, die zei van, het zou me raar afvallen als grauw Juurt net wint. Nou, die woont dus gelijk net. Waarom hebben wij toch zulke hege verwachtingen van grauw? Nou, het wordt een keer een kampioen en een kampioen van 2018 en Sontje. En ze zit er goed bij. En juist erin gewoon met een start. Grauw in een goede start en dan ben ik gewoon fort. En nogmaals, het is een gokje. Hè. Iedereen kan winnen, dat rekken nu midden net op al. Zijn we zeker net wel. Nou, een heel soort succes Assen om verslag te doen. Te jaren dus mooi Eelke Dijkstra. Want om 10 minuten nu 2, dan gaan we hier los. Maar de wedstrijd nummer 4 bij het SKS Kampioenschap 2022. Assen. Het water is zout en wild het getij. Het zeilt in de lucht, want de zee is dichtbij. De blik strak vooruit, het hart kent geen angst. Er is maar één droom, de belofte van vangst. Ik ben Jan de Vries. Ik ben hier geboren op Laaksem en ik ben visker van beroep. Het is hier hartstikke mooi vanzelf. Mooi in de natuur en mooi dat glooiende landschap. Nou, hier, ik heb mooi bij zee langs rollen. Ja, wij waren altijd op de haven en vooral als de viskersboten aankwamen. Nou. Dan vliegen we allemaal naar de haven daar. Nou, hoeveel heeft die vangen en hoeveel heeft die vangen? En, nou ja, en dan hopen we er mooi. Nou. Vroeger dan kwam dat soort wetter hier naar binnen en dan heerst ik meer eb en vloed. Maar ja, dat heeft nog niet meer. Dus dat is helemaal gebeurd. Ja, die visserij die gaat hier helemaal op. In Lemmer ben nog, ik geloof van nog 1 of 2 dit visje. Nou, staven in de wien nog 1 netje visje, die is vliegen hier ophouden. Dus die hele kust hier, dat houdt allemaal op. Nee, dat zult er net zo florissant uit. Nou ja, als de haven nu het vast, dan moest je niet meer aan denken. Dan denk je, nou, dan leeft er weer die spanning, wat zou erin zitten. Want ja, dat is alle dagen en dat werd een verrassing. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Welkom, ik van mijn kant hier onderin het schip. Arjen de Boer, die mooi lekker in het centje zitten bleven. Wij zitten hier onder ik voor het scherm. Dezelfde beelden te zien die ik juggen. Op de Langwaarde Wielen. Gele die is van boet naar binnen kwam. En we juggen de scootjes zich al remoitje voor de start. En die wordt nog wel even jaar, dus toch rustig gewoon. Het is haast 5 minuten. De skutter staat klaar. En dat wie het 4 minuten schat. En ja, dan ben wij benijd waar het Juwet presteert om de beste start te hebben. Want mocht er een prijs werden voor de beste starter dit kampioenschap. Ja, dan staat wel mooi stip op in Jeroen Pietersma van Drachten.
Wat is zijn geheim? Echt een mooi startje. Ja, wat is zijn geheim? Nou, hij neemt wel... Lauwert. En ik zei, hoe lang is het nog? Nou, 30 seconden. Ik zeg even naar beneden, nee, die beneden ton. Ik denk, dat wordt wel heel krap on. En op een gegeven moment kom je naar het adviseur. Nou, tel even nou, want ik moet dat weten, En hij weer helemaal de tel kwijt. Dus ik denk op een gegeven moment, toen hij bij hier weer, ik denk, scootje maar om even een shock weer terug te komen. En volgens mij weer dat op een centimeter nauwkeurig. Ik vreeg er nog om beneden skip en. Nee, hij zei perfect. Dus, gas gaan. Ja, dat is mooi. Ja, ja de lijst echt op het startskot, op een startlinie. Mooier ken eigenlijk net. En dan zielstik voorop eerst, maar de kerst die positie net horen. Wel luidt hem dat aan? Nou, dat lijkt me een wienskifting die bij aan de rechterkant van het veld lijkt. Vanuit het kanaal. En daar konden wij gewoon niks aan. De lijst dan voorop kerst en heb en op verdedigen. En dan, dan moest het maar het verlies nemen. En goed, achteruit hier is misschien achter Lemmer gelijk mij moeten draaien. Of misschien eronder of iets dergelijks. Maar achteruit is het altijd makkelijk zien. En dan verlies pakken. Net bij de pakendel zitten, want ik wilde wel dat skip wel lekker rond. Dus dan misschien als het vooruit kerstkarrelen. En dat is heel goed lukt. Ja. Dan zielden we juist zijn gate. Hè? Wij vonden dat als publiek fantastisch, want het blauw een wedstrijd lang spannend. Zit dat er het weer in? Wat denk je? Nou, we kregen even de Marropest en volgens mij moet het wel kennen. En het zou echt fantastisch worden. Want juist wie die echt, ik zelden zo'n mooie zielt in zo'n mooie baan. Mooie lange baan en heel compact in de breedte houden. En dat is heel mooi, want dan heeft het net het voordeel van een hele lange en een kwartenslag of zo. Dus dan maakt het wel op een gegeven moment weer terug. En ik vond het echt mooi, prachtig. Ik hoop dat het hier gebeurt. En hoe bepaal je dan als skipper van welke tonnen als neemt? Die linker of die rechter? Hoe gaat dat? Dat bepaalt mijn adviseur. Ik stuur hem er wel heen en hij zei maar die ton of die ton. En voor de rest dan bemoei ik me er mee. Iedereen zijn taak. Maar dat is echt inzicht van waar luidt de beste slag? Ja, gewoon zien wel uit te winnen en hoe komen die oren eruit en dat is het. En voor de rest hij bepaalt het, ik stuur het schip en taak. En om zo even taakomschrijving even goed die in het buis. Nou, waar heeft het op joer? Je flauw idee. Ik kijk je echt serieus net. Want wij krijgen wat ik zeg, we zijn altijd nog een ziekje bij het skip. En ik hoop je op een goede klassering natuurlijk. Want daarmee kan je een stapje meidje weer. Ja. Ja, het geheim, een liets beetje gelok. Maar ja, als je 2 keer al gelok had, dat zelf. Ja, dan is het ik wel een beetje wiesie toch? Ja, en hij ziet positioneel goed. Hè. 2 keer onderin. Dan leidt de start en de eerste route leidt er goed in. Als het vanuit onder de eerste boven komen kist. En daar zit er goed positioneerd. En we hebben beelden goed te zien dat er op het startskot zielde. Voor risicovol. Want kist net zoveel kant meer uit. Nog een oorlog minuut gele voordat we van start gingen. Ze zijn zich al aan het positioneren. Hier sjuggen we de dragsters. Een windkracht draaien. Ze lezen al op bakboord. Binnen wat onder de betierde kant. Nou, ze zit al hier bovenin. Dus onderin is er, hier is het mooi te zien. Alles zit bovenin aan de kant van het startskip. Zul je te betieren, die moet alweer voordraaien. Maar als je bent al je nog onder de line. Ja, dan sjuggen we even of we de line pakken kennen. Dan hier de reerde tonnen. Ja. En dan maar we even heel goed zien naar de andere kant. Ik denk dat hij de krek nog wat voorluidt. Hè, bij het Pleetske. Ze lezen nog wat in surplus. Ze moeten nog op gang komen. Deze drachten beschikt er gewoon met volle snelheid achterin te komen. Op 40 seconden. Ja, die had al net de beste uitgangspositie. Het wordt een hele spannende start alweer. Ze moeten wat delhoren voor. Die binnen wat de betiet. En het is nog 30 seconden. Het is Akrum die daar helemaal onderin zit. De Jouwer wordt al boven de tonnen drukt. Die had alweer een misstart. De Jouwer kan opnieuw beginnen. En wat aan is weer degene die hem het zou moeilijk maken. Maar het lijkt erop dat ze verschrikkelijk betiet binnen. Nog 8 seconden voor het Scott Vassiletje. Want daar onderin jouwt alleen heel erg aan. Dus dan zo zeggen ze van. Daar is het Scott. Nou even wachtje. Ja. En daar weer nog een Scott. En dat is een individuele volgens mij. Ik dacht al geheel. Ja, dan geven we even naar de Kotterta. Dan soort voor sommige scootjes verschrikkelijk mooi wezen.
dat het een algehele of een individuele is. Nou, ik denk dat het een individueel is. De redenboei. Maar Sierra, volgens het protocol, twee keer een squat dan. En ik jij er maar in. Maar het is in elk geval, de boei is leidend. En we zien het al een beetje aankomen. Hè? Ja, ze zit nou hier bovenin. En dan is er weinig ruimte en dan moet er gewoon nog in. Ja, maar dus Sierra het was schoten te doen en we jedden maar in. Maar de bal is leidend. En wat is dit dan lekker voor San Jousters Koetsie bijvoorbeeld, hè? Die gewoon helemaal mis zit. Ja. Als het was gewoon, dat is een valse start en dat het tweede dan perfect weer. Ja, ik wel. In ons kampioensjaar toen weer de eerste weer goed, maar die tweede weer goed. En dat is dan wel, dat is wel een goed gevoel dat het dan slagert. Maar ik wil als er dan de eerste net bij is, of als het zelf valt, dan is het wel hoopje dat er al geheel is. En dan krijg je gewoon een tweede kans. Het zal ik wel zo eens omwijzen. Ja. Dat je een prachtige start hebt en dat die vals is en het tweede helemaal misleerd. Ja. Maar het jouwt on. Ze zijn scherp, ze zijn gretig. Het... na 4 wedstrijden of na 4 wedstrijden, dan komt het ik wat los. Hè? Dan komt wat tekening in staan. Hè? Ja, en het is altijd lastig starten hier. Hè? Het is relatief snel natuurlijk, hè, daar onderin. En dan omdat het snel is en doe je boven tonnen leidt om een hoeken. Ja, dus dat eerste cruiseraak is net een standaard cruiseraak, omdat er eigenlijk een soort knikking zit, omdat die tonnen wat om een hoeken leidt. En die wind draait bij die wal, loopt er. Maar we hebben het juist alleen nog aan de zuidkant hier. We hebben het hier aan de noordkant van de wiel en aan de zuidkant. Dus aan beide kanten loopt die wal wat. En, maar bij het pinend, zouden ze dat dan nemen, de startboei die het fjest van de kotter aanleidt, voor de startkotter. Dat is maar een heel iets slagje naar de wal daar. Hè. Dus de kerst eens alleen maar als het heel goed start. Er is maar één die daar echt altijd perfect uitkomt. Ja, nou, en die rond is nog relatief liet. En die slag daar aan die kant is net, aan de andere kant is er beter. Ja. Dus vandaar dat ik al je boven bij het startskip starten willen. Maar ja, als het vrij zielig wordt, zit Akram graag voor. Nou, en Akram Pietermeter is ook altijd wel in voor een avontuur. Zeker qua stand, qua klassement hoeft er net meer nergens naar de Sjen. Dus die zal echt voor de dagoverwinningen gaan. Dus ja, die is ook wel voorstander voor stuurboord starten, lees ik. Dus afbakboord onderin en dan stuurboord er verdel. Dat is eigenlijk hetzelfde. Ja. Maar als Adder die slaget en dan luist ik Bob het hele veld. Hè? En het is bekrekt door die winddraaiing. Als het zo is van een wal loopt altijd een beetje. Ik is dat ik uitleiden wat dat een beetje betekent. Dat een wal loopt. Ja. De wind, de lucht warmt Boppelaan oors op. Of de Boppelaan warmt die eerder op dan boven wetter. Omdat wetter die temperatuur bloedt constanter. Ja, en door het temperatuurverschil in de lucht boven Laan en boven wetter krijg je wat thermiek. En dan die luchtstroming toch correct iets oors. Nou, zeker met die wind die dan over het Laan komt richting het wetter. Dan loopt die wind wat en dan kiest wat heger bij de wal Delziel. We maatjes op voor de tweede start. Voor de meesten die wat later inskegelden. De eerste weer ongeldig een grote groep van scootjes te betiert door de lijn. Want dan ken ik nog wel even over. Wanneer is het een individuele start en wanneer is het een algehele start? Nou, als het oerzicht op de startskip, de startkotter, er net is van hoeveel skippen er nou, als het net misschien kennen, waar nou wel goed starten, waar net, dan is het een algehele valse start. Kennen ze de noemerkens wasje, kennen ze er 2, 3, 4 meestal zou uitpikken, dan wordt het een individuele start en wat die skippen we weer om en dan gaat de rest gewoon terug. Maar nou met de hele groep weer om en straks dan Wolma in je scot gaat er de bal niet onder. Die is al niet onder, maar ik ga nou weer geen scotje. Dat vind ik... Ja, nee, het scot vol wel. Ja. Oh, nou, dan zit ik er op mezelf in te praten. Maar dat is weer mijn scot, dus we maken hem weer even op voor de 4 minuten. We gaan net maar op 10 minuten, maar starten mooi het 4 minuten scot. En dat kan Els moment nou vallen. Een mooie lange baan, hè? Ja. Daar gaan we de schutter alweer.
Het 5 minuten schot had klonken. En daar gaan ze nou al weer op naar de lijn. Maar er zit genoeg wien om nog even een net te betiet op de lijn te wezen. En een tweede keer, ja, wanneer houdt het op? Hoe volle startprocedures kiest aan? Nou, van mij kun je wel even teruggaan. Maar op een gegeven moment dan passen ze de startlijn weer toe. Want dat is ook wel moeilijker hoe heen komt. En wat bedoelt je daarmee, de startlijn aanpassen? nou, dat ze de ton wordt verslepen. En dan is het nou hoe zowel op het bakboord makkelijk hoe de lijnen zielen. En dan door de onderste tonnen verplaatsen is dan vaak iets. Dat is er iets moeilijker hoe heen komen is. Dus dat er iets, dan vat iedereen iets zeverder voordat door de startlijn heen gist. Nou, ideaal is dan wel dat met iedereen wel jeder bij een stuurboord. Maar het mooiste is gewoon dat er nou een goede start uitkomt. Ze zijn nu al hier rond in de draaimoen als het ware varen ze onder de startlijn hoe stuurboord en bakboord. Om maar te positioneren voor wedstrijd starten willen. En het positioneren is ik hun eigen plakje wat ze gaan willen. Maar ik nou al het gat een beetje ziekje waar de rest zit, denk ik. Hè? Dus juist nou ik van, waar valt het gat? Ja. En dat is de adviseurs in rol. Oerlis, Tammo Oosterhof. Mooi, Douwe Visser. Binnen drok in Oerlis. En ik altijd die wien in de gaten houden. Hè? Want voor hetzelfde, wat ze zeggen, de versissing die het al noordwest-west. Dus ja, hij ken ik zei, even draaien op een startlijn. Ja, nou, nee, qua kracht. Hè. We zitten de meeste wien, dat is toch voortkomen kist. En dat is nou met name waar we staan starten. En dan nog 3 minuten. Dus ja, de positie is eigenlijk wel bepaald. We nog starten worst. Maar en ook is alleen nog geen snelheid nou wat verhoor van hoe virus komt. Maar echt om onder te zitten, ik wil helemaal onderin starten of helemaal bovenin bij het startskip. Nou, dat wordt wel lastig. Dat has al eerder bepaald. En ze weten correct hoe rap, hoe snel hun scootje draait. Hè? Want hoeveel minuten voor de start zet de laatste manoeuvre in? Nou, vaak een minuut voor de laatste, voor het startschot. Op 1 minuut schot draait hem vaak in. En dan is het nog even positioneren en dan op 20, 24 seconden voor de start is het zielen. Dat ben de mooiste. Maar dan moet er naar de volgers in de beurt wezen. Ja, en dat is het leuke ontspulsie dat die er juist wel binnen. Ja. Want dan moet ik een winnaar uitkomen. En waar wordt je de winnaar op de Langwaarderwiel? 14 scootjes. Ze kennen alle hier in theorie eerste worden. Nou, lijkt het wel dat de spreiding nog iets groter is over de lijn. Dus dat ze net al even bovenin zitten. Ik kan net zien dat ze de tonic versleept hebben. Ik denk dat ze de startlijn er iets oors in lijn hebben. Met Grauw en Snits kiezen toch voor bovenin. Samen met Janne Waard. En dit ben ik de spannende momenten voor de wedstrijdleiding. Ja. Jan Eiben is de wedstrijdleider hier op Langwaar. De lokale commissie. En iedereen kroept toch weer naar boven, hè, naar het startskip daar. En Rjoksek, die skip die nog voor stuurboord varen, die zal direct nog indraaien naar bakboord. Die zullen dan in het rijtje ontsluiten, maar dan zit ze al wel aan de bovenkant van de start. En dan ben ik ook gewoon zeker wel aardig betiet. Ja. Wil het zijn. Hier achter een de scootjesdel. Deze draai nou in. Een lemmer daar mooi. De oranje wimpel. Voor op de opstekker. En we zitten binnen de 10 minuten schot. En weer al hier de bob in, hè. Ja. Oei, oei, oei. En ze matten nog even. Snit sluit rug in de wien. En ken ik haast net. Had grauw onder hem. En ben er nou alweer gewoon zo de lijn. Het lijkt dat Snits alweer hoe de lijn is. Hij kan al wel wat vallen, maar Ja, dit, dan laat hij er wel een heel lijn uit. Ja. En hij is al ontzielen. Oh, dit is wel een prachtig beeld. Snits jouw del. Maar we kennen het net goed zien. Het is nog 16 seconden. Ja, die ligt je wel over de lijn al heen. Hè. Dit ligt het, Dat ken haast net oors, hè. Dan moet die tonnen er wel volle verder wezen. Ja, en het ligt er wel op dat ze al hier weer te betiet binnen. Kent me haast net indenken. En daar is het startschot.
daar dus. En nou gaan ze wel wat knallen. Ja. Zo had die man straks geen kroet meer oren, Nee. de schutter. We constateren de tweede algehele valse start op Langwaar. En de hele procedure staat weer opnieuw. En we koeren het al zien. En wat nou nog een variatie wezen kan in de startprocedure, dus vlag B erbij komt te hangen. Ik weet net dat het voor de Grede giet wat het is, maar ze nemen het wel de Japanner. Als ze dan te betiet binnen, moeten ze om de uiteinde van de tonnen weer om opnieuw de startlijn. En oorsmaals gewoon door de lijn heen. Ja. Dippen zoals ze dat nemen en gewoon terug starten. En dat proberen Snits krijgt nog. En dat lijkt dat die al over de startlijn heen weer. Die wordt dan nog weer afvallen dat ze onder de lijn komen zonen. Ja. Dat ze mijn dipstart dan nog. Maar dat mij nog maar aan die gele vlaggen met de zwarte stip erin. Dan mag je dat net meer. Dan moet boeten om het startskip heen of om de onderste starttonnen heen om weer te starten. Dan moet je in je minuut voor de start net door die lijn wezen. Nee. En dan weer om. De zwarte bal. Hij zie je net. Nee. Die hij in wol. Ja. En die is dodelijk. Ja, was dan doen ze net die gele met zwarte stip erin. Met de zwarte vlaggen. En als dan een valse start was, dan maakt het vooruit. Dan maakt het kist betekent naar de kant. Ja. Hoe vaak op lang waren dat er valse starten binnen. Is het een beetje een teken dat die lijn misschien wat te gunstig op je plak lijkt? Dat ze te volle bij elkaar zitten? Nou, als je de versissing werkt dat er wien wat draaien zo naar het noordwesten. Ja, dat die starter er nog in leidt echt op west. En dan komen toch wat vlaagjes van noordwest. En dat is wat te let om die onderste starttonnen te corrigeren. Ja, dan is het draaien makkelijk hoe bakboord hoe heen. Nou, dat maakt eigenlijk wat de wedstrijdcommissie dat wat moeilijker maatje. Vat nog een boordje volgens mij naar de onderste starttonnen toch? Want die lijn die met ons zo heeks mogelijk op een wien staan. Ja. En dan ze is hem nou een lietsbietje omheen geslepen waarschijnlijk. Ja, voor de om hem dat hij even wat gunstiger wordt. Daar weer nou achter de kont van Jenna Wout de rede tonnenwaai komt. En dat ze een betere spriering over de lijn hebben. En dat ze elkaar net over de lijn heen drukken. Want dat krijgt op een stuit. Hè. Als je begint, gaat het met de oren mooi. Ja, zo Jenna Wout stuurt Grauw wordt omheen. Grauw stuurt Snits wordt omheen. Nou, en dan valt er voor Jarreveen. En waar zit er meer wat zijn? Zuidwest ook. Wat zit er bovenin? Krijgt al ja, die gaat dan minder rondte. En die kan er één kant uit en dat is omheen. Nou, ze brengen hem nog wat omheen. Ja, daar hebben we hem al. De Japanner, waarom die Sahid. Ja, alleen nog het rondje herinnert aan die Japanse vlag. Maar, correctie. Hij moet er net omheen. Dan zie ik even, dat is altijd wel even nieuwsgierig te zien. Iedereen denkt dat die wedstrijdzielers een wedstrijd hebben. Maar de wedstrijdcommissie, dat is ik een wedstrijd op zich. Hè? Een training, afspraken, regels, maar ik wat oefend wezen. Ja, nou zeker. Want die skippers zijn uit het startskip en die hebben net altijd te schoten op de signaal. Maar wat ik leidend is, binnen de ballen en de vlaggen. Ja. Dat die vlaggen dan iets te heeg steekt. Ja, en iemand had dat zo'n als skipper van ja, die vlaggen zit er toch in. Die B-vlaggen wie dat toch? Ja, dat is de of startprocedure B je dat dan? Ja, startprocedure B. De vlaggen had geen namen bij de SKS. Dit is een, we nemen maar gewoon de Japaner. Ja. Ja, en dat iemand een bosje hoort en later er naar beneden. Ja, dat is wat verwarrend. Hè? Dan, zeker als dan een individuele valse start had, dan was de Japanners jong. Nog eens boeten om, maar hier net goed. Nee, dan is het wel zoer. De boordje is weer om bij de kotter. De startlijnen bezig ontverlezen. Hij zal wat verlijn. En dat dat klaar is, dan zal de startprocedure opnieuw beginnen. En dat is start nummer 3, Joet. Baan F, die hier wel constateert, de driehoek.
Er zijn nog genoeg patronen, want we staan klaar voor het 6 minuten schot. Het strikken van de redenbal. En dan gaat ik de gele vlaag omheen. Dan wel. En de gele vlaag met zwarte stip. Nee. Het is bij 4 omheen dan denk ik. Of 1 minuut voor de start. Nee, ik denk dat ze toch een bij 4 omheen. Deze komt ik net zo vaak het loft in bij de SKS. Dus wij moeten ik even... En de skippers hebben vaak hoe vaak ze krijgen, hebben wel even een kaartje achter op de roef plakt. Hè, maar de startprocedure Ja. om toch. Hoe vaak als de McDean als het ooit in het hitst van de street bent, dan is het toch even fijn als het even checken kerst dat alles klopt. En daar is het 4 minuten schot. En daar hebben we dus Japanner de I-vlag. In het alfabet van de... Het is een vlaggenalfabet is het. Hè? Iedere vlag had een naam. Een letter. Waar ze op zee altijd te zijn. Nu gewoon oren skippen. En die in het wedstrijd broekt worden voor verschillende procedures. Startprocedures zijn. We hadden de Y-vlag. Die wordt je broekt voor het dragen van persoonlijk drijfvermogen. De zwemvesten wordt dan adviseerd. Die hing het er net op. Wiels Ast, mooi sokkenwien en een aanvaringje. Ja. Kent ik nog wel raak in, hè? Nou ja, bij Palaver zijn het beetje 24 graden. De zwemvesten hoeft net. Maar van mij ben die dingen nooit in de zinnen. Dan ben je met een drijfvermogen. Dat is niet wel... Ja, dat of is... in de temperatuur? Nee. Het zal wel minder noffelijk zijn als het warm is. Maar ja, ken nou... De skippen gaan nou ik nog wel een behoorlijke gong. Of dat er een geekje jongen komt. Of, ja. Maar het is ten alle tijden, ik al hing het in de vlag. Het is een beslissing van de skipper zelfs. En de bemanning dat ze me aanloeken. Ja. Ik al weet het wie krijgt zo aan. Lemmer, Albert Visser. De leider in het klassement. Toen zeiden ze het al, nog geen dagwinning. Ik net belangrijk, hè? Nee, ik denk dat Albert wel maar tweede en derde plakjes richting Lemmer wel. En dan, maar die zult heel constant zijn. Dat is juist ook vaak, hè, als kampioen zijn, dat is gewoon een constante reeks zielen maar. Dan kun je altijd nog een minder wedstrijd permitteren. Hij is nog een oude En ja, dat is wel het grote voordeel van de Lemmer en Jennewaard op dit moment. Want ja, hij had nog Else daar op het podium staan. Ja. Nee, wie is direct net... hij behaalde wel natuurlijk dat er hem net won. Maar wie uiteindelijk ik wel blij met tweede plak natuurlijk voor het klassement ik weer gouden stappen. Ja, juist er toch lange tijd op koplijn. Ik meen, of staat wel een gat van een 250 meter. Maar zou je weer de Tonofferslijn terug de skipper van Langwaard. Die joert hier op zijn thuiswetten natuurlijk nog wel eens even dat trucje herhalen we. Ja. Maar wel mooi, het gaat weer scootjes heel niet lang waar in plaats van alle beslommeringen eromheen. Ja. Nou, dan hebben we misschien nog wel correct even tijd voor het klassement. Want we zeiden het al. Het overzicht. Op nummer 1 de Lemmer. 2 Jennewaard. 3 Grauw. Zitten heel dicht bij elkaar. Dit zijn de punten die erachter staan. 10,9 en 8 en 6. Al mooi uittrek. Het Veen, Sietse Brouwer, 12,9. 5 Langwaar, Harman Brouwer, 15,9. En dat zijn wel de titelkandidaten. Al keer er nog niks van zezen, maar 6 Snits ken ik nog van alles. En 6 Ljouwert. En dat is het linkerrijtje.
Het rechterrijtje, Huzum 8, 9 de Jouwer, 10 Drachten, Alve Woord zijn, 12 Drachten, Tretje Starum en Hilde Lachtroen op 14 Akrum. En op het 12e weer de hele man en die hier even overslaan. En dood voor zoiets dat de hele man hoort. Dit zien wedstrijdwetter is, hè, of zien waar is. En nou hier hebben we getoeter. Maar dat kan ik samen van Noorskip komen. Want wij zullen nog niks verhoord in de startprocedure. En we zitten al in de laatste minuut. Nog een hele minuut. En Bissen nou een beetje voorzichtig. Grauwje bij de bopperste tonnen. Ja, dat vind ik alweer betiet, hè. Ja, vooral onderin, Lemmer. En Grauw kan net een soort kant uit. Ze mat als ze binnen over hele wien op volle snelheid, hè. Ja, maar die bovenin ligt het goed again. Het is vooral onderin dat het er... Die haromte. Dat weer het startschot. Dat weer het schot. En we jaren net een tweede schot. Dus een skeerde lijn zoals het heet. Wat zijn startje heel boven bij de kotter. Had vrije wien. En daar voor zit Grauw. Ja. En die komt er ook mooi bij. Die komen heger voort. Ja. Langbaar. Hier onderin. En dan is het verschrikkelijk nieuwsgierig hoe vier zij deze slag erop zetten kennen. Lemmer komt ik weer mooi voort. Ken wat heger. Snits in de midden. Ik vrije wien. Dan Ljouwert had een verschrikkelijk minnenstart. Gelico weer hoe stuurboord voort. De Jouwer ik mooi voort. We sjoggen nou even naar de scootjes die vrije wien had. En Ken Grauw hier onder in beeld loskomen van wat zijn. Had hij genoeg power. Want als hij aandekt wordt, dan had er ook een hele minnenstart. Ik Akrum net goed uit de startblok. Met Gelico hoe stuurboord voort. Soms kan het heel goed uitpakken, maar zo hij het net plant. Janne Woord ik net zo best voor. Ja, laten we inderdaad de favorieten er even bij pakken. Want daar zit Janne Woord ik bij. En die had ik hem in de start. Ja. En die gaat nou door de wien. Volgens mij zit Drachten weer onderin. Bij de pin. Nou. Zien dat die zijn balletje strui verdedigen kan van beste sprinter. Janne Woord. Zo mooi in het klassement. Ja, en Minne Dijken er altijd bij, maar ja. Het kan al hier nog, hè. Ja. Dit zal ik weer een iepen wedstrijd worden. Maar je weet dat je net als eerst om het tonnen komen. Of er moet al wonderen gebeuren met de wien. Ja. Ja, mooi misschien langwarig. Mooi voort onderin. Hier met Lemmer. Ken nou weer wat heger. Ja. En voor Langwaar belangrijk dat hij die vrije wien houden kan. Lemmer, ze lijkt het iets gevaarlijk te lezen, maar... Mooi overzicht. Je bent de scootjes die mee starten en toch even dan maar een alles of niks poging, hè, is dit. Zo van dan maar hopen van de vrije wienziekje en hopen dat we helemaal goed uitkomen. Ja. Nou, hopen dat die bakbordslag hier bij de wal gewoon heeg is. En die wie van de Moorderk wat heger. Huzum. Juster ik heel mooi zield. Eerste wedstrijd woe het nog net. Waarts een had Grauw loslitten. Dat zien we hier net op beeld, maar denk je Janne Woord achter alles del. En het liek het wordt dat het veld al gelijk. Ben natuurlijk nog net bij de bopperste tonnen, maar wordt al aardig uit elkaar lutsen. Langwaar. De zwant van Donia. Zij hier het orenskoetje, maar ze hebben wel de zwan in het zeil. En dit is de jonge Jan.
Maak het de slag heel de laag. Daar is Lemmerbruin. Snit zit er nog boppen. Ja, alleen maar weer voordraaien. Die is voordraaid. Krekkel achter Grauw en een Jouwerdel. Maar ik de Jouwer en Grauw, die zal... Maar Grauw komt mooi uit, denk ik. Ja. Grauw, hier hebben we een mooi rijtje weer. Waarschijnlijk wel de koprenner uitkomt. Jouweren, ik een hele mooie start. Nou. En hier alle metertjes pakken om zo vier mogelijk in het kruisrek uit te komen. En ja, dit is voor het publiek natuurlijk fantastisch. Maar ze mooien net door die rode boeikjes in. Hè. En nou gaat Harman Brouwer, Troddewien. En nou even zien hoe die uitkomt. Mooi die scootje straks van die Jouwer en Grauw. De leeft achter Snits Delmatten. Ik vanwege de ervaringsregels. En zie je direct de reactie in beeld komen. Ja. Daar is Snits. Langwaar, maar achter Snitsdel. Achter de Jouwerdel. En achter Grauwdel. En dan komt hij nog een hele veldoorscoesietje in. Dan is het nieuwsgierig hoe die daar voor Del komen kan. Maar die ben wat minder starten al hier. Die hebben al een eerste slag naar stuurboord maken. Dus mocht er geen rare wieskiftingen in zitten. Snits, Troddewien. Langwaar had even een rakje vrije wien. Ja, door stuurboord nog vrije wien. En dan ja, zien dat ze er voor Del komen. En ons met z'n mij draaien. En waar stiert de wien? Want Snits liet het net zo heel snel op gang te komen. Nee, die leiding is daar wat onder het dorp. Daar stiert toch krijgt wat minder wien dan daaronder op de markt. En ik de Jouwer... Drachten. Het veen die hebben we nog net zien. Die hebben we nog net neemt. Die had waarschijnlijk ik wat een mindere start houden. En die gaat het avontuur helemaal hier aan de noordkant. Zie ik het hier de baan op. Want ja. Nou, hier hebben we Langwaar al weg. Hoe bakwoord, die koert er dus stuurwoord net verdel. Het draait. En dan is er wel een bakwoord. Alleen maar direct net voorin. Zit ik midden in het veld. Dan is Huizemer weer goed bij. Ja. Het lijkt erop dat Grauw en de Jouwer de mooiste start hier. Maar het kruisrak is lang. Dus het wordt pas bepaald bij de bobste ton als die start goed wie, hè? Ja, daar zit ik wat een hoekje in. In dat kruisrak. En ja, aan de onderkant van het laatste stuk van het kruisrak, ja, daar zit wat meer wien. Tenminste van de molen. Ik ben heel benieuwd hoe dat nou uitkomt. Ik zie Rexen en Grauw had die had iets meer wien. Maar de Jouwer die had het tempo erin, hè? Ja, ja, hier een van de kaprenners zit hier tussen. Ja. Zat het nou lekker dat de Jouwer. Ik mooi voor in zijn. Twee keer van de wal starten en twee vliegende starten. En zeker die vliegende starten op Grauw en Terhennen weer net goed. En dan zitten er goed, heel goed bij. Ja, zat nou lekker hier als eerste om die bovenste tonnen. En die zullen we daar links boppen inlezen. En daar zit ik wat meer wien, hè? Want ik zie het vinger hier even zien. En links hier en daar. Die leiden ik gewoon super stil. Ja, dan kunnen we concluderen dat nou, we nemen het maar even de top 5. Jenne Woord en het vinger, je wordt een minnenstart hebben. Ja, zeker Jenne Woord. Die zielt echt heel van de kant die het laatste boven. De kaprenners leren. Als Grauw die tonnen rennen kan, dan wint die eerst boven. Maar dat zal er nog om spannen dat ze in de leelijn liggen van die bovenste tonnen. En stel dat de Jouwer het wel kent dan.
Dan Ja. slaat hij gelijk al een enorm gat. Hè? Ja, of Grauw moet er wat voorleven Ja, en dan maar Tina shit. draait naar bakwoord. Ja, zoals ik het nou zeg, dan bezielt er hem. We weten net wat die wien doet, want die wien die komt er natuurlijk onder die wal. Maar hij kniept hem boppen de jouwer. Hè? Ja. En kniepen, dat is wat... Ja, je kan net in de wien zielen. Maar echt er een beetje tje drukken. Ja. Scoort helemaal. Je verliest een beetje snelheid, maar je pakt wel die hechten. Ja. En het Jousterscootje is daar iets minder geschikt voor dan de Grauwster. Kijk, hè, had ik met de uiteindelijke vorm van een romtemeidje. En hoe ze hem uittrend haast. En zeker Douwe Visser, die kan hem... Daar zorgen we de tonnen, daar moet ze op. Oeh, en hij moet op wat Deljan. Nou, alles eruit. Rinus. En dan is het maar even. Rommet de wien je wat of krimpt die wien eruit. Nou, zoals nou liep het. Vanuit deze positie kan ze hem nog net aan. En wordt het nog een klapje. Wat Schummer voor in de fok, wel. Hij kniept. Daar komen de plooikers of het in de fok. Dat betekent dat het al wat te heeg zielst. Ja, maar hij probeert het wel, denk ik. Misschien mijn opzitterke. Het laatste stukje een beetje leger, als het een gong haast. En dan op die romsnelheid uiteindelijk erheen. Nou, Grauw valt al wat oud. En ik de jouwer, denk ik dat hij... En dan kerst ik maar beter wat jij draaien. Ja, want Grauw valt Ja, al. Ja, en nee, daar ze gaat de draaien. jouwer, die helpt hem net. En die gaat er de wien of gaat er maar een opzitter. Jouwer gaat maar een opzitter. En hij had nog gong. En dat is belangrijk maar een opzitter. Hè? Als dan maar de gang in het schip has. Want oorsluist, als het hem net goed plant, dan luist die. En dan wist hoe het was drukt. Ken Jouwer de tonhelly. Had er nog genoeg gong. Hij had de tonnen de heel op het schip. Ja, de netje nog, maar op de helft is hij er doorheen. Slag het is Rinus de Jonge met zijn eerste die tonnen te ronden. Ja, dat slag het hem. De Jouwer als eerste om de bovenste tonnen. De gelijk achteroon Grauw. Die had een kwart slagje maken. En daar achteroon lang waar. En die gaat wel heel heeg. Ja. Nou, Snit zal er direct op bakboord aankomen, denk ik. Ja. Oh nee, dit ben nog 4 voort. En dan is het de snekerpan. Ja, die komt je te geren. Mooi woord zijn. Die hebben we nog net neemt in de snelle startersklassement. Mooi. Akrum kan Snits al draaien. Huzum zit erbij. Huzum zit erbij. Ja. Vrije wien. Snits kan draaien. Hier de genoeg romte. Huzum prikt hem in het gatje. En daar maakt het Harman Brouwer weer gebroek van. De skippen lezen wat stil. Er valt een gat. Ze maakt een rom om die tonnen heen. En hij doekt in het gatje. Volledig reglementair. En shit sa onder Huzum en wel wat zijn terug. Tenminste, hij is er nog net. Maar hij had meer gong dan die twaskoetsjes. En ik ben mooi bij de kop, hè? Langwaar. Ja. Dan krijgen we nou straks een heel wiensrak. En dat is een heel lijn. Haast naar de sneldikta. Nou, de vraag is of er een gijp in zit. Daar zit een gijp in, ja. Dat is wel mooi voor de wedstrijd, hè? Dat is dan via de wien ik weer strijd hast. Die wordt ik bepaald doordat er nog een knikje in de mars zit. Hè? Ja, daar is maar in om het hoekje daar. Ja. En dit is ik tegen Neskjerg. Waar kan nou de wien in het Vaderwiense rak vinden? Welk skip rent het beste? Want wie zie hier al de Zwaan. Luidt al boppen die horen twaarskoetsies.
Je zal je breed uit, hè, maar je vrije wind via de wind te houden. En dan zal ik maar even een tussenstand, Jan. Ze zitten nog dicht bij elkaar. De eerste twee lezen er al een eindje uit. Dat ben de Jouwer op 1 en Grauw op nummer 2. Op het derde plak Snits. Fjouwer Langwaar. 5 Huzem. 6 Woord zijn. Zo'n de Zuidwesthoek staan hem 8 Lemmer. De koprenner. Ik zie het er maar even bij. 9 Drachten. Sinjel Jouwert. Alve Jervingen. 12 Akrum. En op nummer 3 de nummer 2 in het klassement Jellenwoord. En op het laatste plakje. Het is hun wetter en hun wien. Hele mannen. Ja. Ik verreeuw het er even in. Ja. Nooit gelukkig geweest in het casino. Ja, het... Ja, hier in de Juster, ik had zo'n mooie baan. De op een deelbaan. En Douwe Visser van Grauw, die vertelt erover. En hij had ik een duidelijke vakker. Ja, de stad dat voelt correct net goed. En het lijkt al zat tegen bij elkaar. En Langwaar die hier krijgt een wat meer gang. En die konden we daar net houden. En toen hebben we verkozen om vet te draaien. En dan ging je net de slag in die je eigenlijk wilde, maar uit Noord. En die weer net goed. En dan, dan ben je voorzichtig varen. Toen weer we 12 bij de Boppenboei en Langwaar 2. Dus het scheelt 4 meter en dat is het verschil bij het kruisrek. En dan skarrel je hem toch heel mooi naar voren. Die hem mooi zielt. Het is een geweldige midje. Verus. Natuurlijk eerst komt 12 om die tonnen en denk je, wat hebben we nou? Maar die op een deelbaan die we hopelijk hier ook weer varen gaan. Best nooit verlend. Best nooit verlend. Hij het nooit won. Dat hebben we al onder Lemmer. Hij het nooit won, maar best ik nooit verlend. En wij hebben een geweldige midje hand. We best 6 winnen en dan kom je toch nog heel tevreden van het wetter af. Maar dan is het 2 uren lang heel geconcentreerd wezen. Ja, maar daar ben we hier voor. Na de tijd voor een biertje of een beetje. Maar dat zilm, dan is het echt 2 uur. Elke vlaag zijn te vinden en vooruit zijn. Dat is zilm volgens mij. Ja, dus de commentator Jalti zei vaak, het is krekskaken. Je moet vooruit denken. Je moet echt soms 2 slagen vooruit denken. En je moet een beetje de vlagen maai hebben natuurlijk. Maar die komen wel hoe het wetter en van de kant. Dus je kent ze soms zien. Ja. Ja, we hebben krijgen de routebespreking gewoon. Ja, het is nog een beetje onweers wat de wind doet. Maar dat het een noordwestenwind is, dan wordt het een op een delbaan. Wist je blij mooi? Ja, zeker. Daar hebben we voor gestemd. Of de meesten een beetje druk die kant uit. Dat is wel mooi. De zandlopen, dat hebben ze vaak hand dan. Wie eerst bij de eerste ton is, voor de wind zit er niks in. In de onder wind is het vaak, maar één keuze en al het oren is minder. Dus wij moeten nog volle meer daarheen als Safira dat kent. Ja. Nou, dat weer duidelijk. Douwe Vissers zien voor de op- en delbaan. Maar je hoort een trein, hoe gele? Zit er nou een soort verschil in? Nou, je hoort net. Ja, wel heel bij de ondertonnen geen keus voor 2 ton, voor 3A of 3B. Als het dan bakboord uit of stuurboord uit is. Maar qua kruisrak en fjärdewind raak je er wel gelijk. En dan heeft ik fjärdewind die strijd. Maar de gijper in, die is om het hoekje. En dan zit daar de gijper in. Het eerste grauw de wien wordt iets bij jou uit de zeil nemen kan, zodat het nog wat oorsomwijzen kennen. Het grote voordeel wat grauw nou had is dat ze aan het binnenste schip binnen bij de tonnen. Als ze boord om boord bleven. En boord om boord houdt in dat ze niet onkel is bleven, of in ieder geval oerlap horen. En dan mij diegene eerst. En het lijkt dat grauw zijn uit de eerste plak gaat. Ja, want dat is het mooie van die op- en delbaan. Dat grote voor de Wiense rek. Ja, en het voordeel daarvan is dan omdat die ton wat uitelkoor is, ik wat uitelkoor. En nu blijven ze toch al wat in lijn zitten. Want we gaan straks even een heel lieds heel wiensrakje. Ja, maar een kwart stukje. Dat is... En dan maakt ze zich weer klaar voor het kruisrak. En dat is weer een heel mooi lang kruisrak. Die tonnen light ongeveer ter hichte van de startlijn waar ze starten binnen. Nou, we gaan straks jongen dat er
echt een aantal slagen nederig wie om bij die bovenste tonnen te komen. Ja. De wal keert het skip. Ja. Nou, dat is Joert Ixa. En er lijkt het een beetje meer wind te komen. Ja, juist de naam wat ouder. Lijkt dat er nog wat aan neemt ten opzichte van Lemmer die daar Zuidwesthoek inhellen had. Of in ieder geval aan de binnenkant komt van Zuidwesthoek. En dat ze dan aan voorrang hebben bij de tonnen. Twaskoetsjes ben los. Dat is de jouwer die nou toch weer een beetje in voren schoot. En daarachter Grauw. Maar ze binnen boord om boord. Want dat kunnen we nou moest je even recht achter hoe het helm houdt. Nou, ja. Nou, dan is het heel mooi. Hè? Dan zie je het skip. Dus als je wetter zeggen, dan wie die er vrij achter. Maar we zeggen gewoon het skip. Dus als Grauw nou bij de tonnen komt, dan loopt hij voor op de jouwer. Daarachter zeggen we Langwar. Die had zich een beetje losvingen. Ja, Snits dacht ik dat links. Dat is, dat heeft het helemaal goed. Ja, dat is net weer. En, nee, het is inderdaad Snits. En die loopt op een derde plakje. Die vaart een eigen koers. Ja, wel aan de binnenkant. Dus die worden zelf misschien wat harder rennen. Maar ze zitten wel aan de binnenkant. Dus hij wordt het kwaste paard naar de tonnen. En dan is het daar achter het groepje. Daar is Snits. Die had wat vrije wienek. Ik bezig gewoon degelijk kampioenschap. Hè? Ja. Wat zitten ze wat achterin, maar toen starten ze achterin. Juist er wel wat onvallende klapjes maken richting vijfde plak. Uiteindelijk nog Sander Wakste worden volgens mij. Ja, een 5, een Treien, een Singen en een Joggen. Oh, een Joggen nog juist. Ja, ze hebben op de start leiden ze juist er toch even wat heger. Niet starten haast als laatste. Grauw maakt het zich op. Die grijpt weer om het hele Wiense tonnen te pakken, de onderste tonnen pakken naar het hele Wiense rek. En dit is een rekje waar eigenlijk heel weinig onvalling mogelijk is. Nee, er gebeurt niks. Het is met name het veld aan de andere kant van de markt brengen. Ja. Zodat ze voorbereiden kunnen voor een mooi kruisrak. De jouwer. Oorzakken naar het plakje 2. Maar zal ik al heel blij wezen met dit plakje. Ze ronden hem net verschrikkelijk scherp, maar dat is ik net neder in het hele Wiense rak. Hij gaat vooral om nou de gang in het skip te houden. Hecht is iets minder belangrijk. Ja, omdat ze net onder wien hoeven naar die volgende tonnen. Nee. Maar vooral de gang in het skip houden, dat ze snel mogelijk... de Henneke is wel een beetje hechter natuurlijk, want het was net door die achtervolger erachter gaat. Maar bij de volgende tonnen zullen het doorzetten. Ja. Snits inderdaad straks als binnenste skip. Zien we nou mooi daarachter de jouwer. En de Zwan zit ik boord om boord met het hele groepje. Ja, die had verder Wienek weer impact volgens mij. Ja, die draaiden er bij Huzem en wat zijn aan de binnenkant. Ja. En toen kwam zo'n... Had ze wel boord om boord lezen met Huzem? We zullen straks zien. Het is moeilijk van deze hoeken te zien. Het loopt dicht bij elkaar. Ja, zo hier in de droombeelden. Ja, lijkt het Huzem wel vrij voor. Nou, zo Huzem eerst maar. We gaan weer even peilen hoe de achterkant van de skippen. Maar ze binnen bij de tonnen, dus we zitten zelfs in. Huzem. Ja, Huzem draait hem ertussen. Die moet voorrang krijgen van Harmbrouwer. En dan is Snits als tweede met ton. Fjouwer Huzem. En als vijfde zil Langwaar Sageen. Ja, en maar waar het dan nou. Wat zijn die helft volgens mij. Ja.
in de gijper omheen en is wat zijn dan? Ken die doekt in het gatje. Die doekt in het gatje. Ja. Wat doet Langwaar? Die stekt hij hem op om te verdedigen en die had meer gang. Tje, die koer in een mooiere lijn om die tonnen heen te komen. En dan kan Langwaar wel eens een hele vloot om hem heen te krijgen. Want dan krijgt net één en dan krijgt meerdere. Daarom gaan ze te krapper omheen. Hè. Ze hier een rommer achter Huizem omdraaien matten. Want hoe snel is Langwaar straks op gang? Want daar zit achter nog weer de Zuidwesthoek, ook het station. En daar zit straks ik Lemmer weer bij. Het zou wel een iets flater geweest te kennen van Harmo Brouwer. Ja, wat wordt zijn had Langwaar weer te pakken, maar als er een oordutsen wordt. En wij vernemen dat er wat protesten binnen. Dat Langwaar een protest had. Zo hij vond nou dat Huizem geen voorrang hier. Ja, we konden net goed zien, want het is net bij de tonnen. Het gaat al om het moment 3 escape-lengten voor de tonnen. Hè, wat dan de situatie is. Of het dan boord aan boord is of geen boord aan boord. Ze maaien de beeldenbroeken. Dan moet het nog wel uit de goede hoeken bij komen. Ja, daar weer op Grauwe discussie over, hè? Dat ze de gang over de track and trace. De track and trace beelden. Hazebroekt. Wij Hazewol. Dus we kennen ze zezen dat het op de 10 centimeter nauwkeurig is. Ze gaan van 50 centimeter uit. En ja, ik doe hem voor mijzelf nog even in de herhelling. Zelfs komen we straks even op waarom. Want het is wel mooi om te zien. Maar ja, hij hing het een beetje briek. Net als mij. Ik net helemaal een officiële, maar er hing het wat reeds. Ja, het cool wat oude shirt van Heerenveen was. Zal ik het mij het rede shirt, maar Langwaar had waarschijnlijk een protest in Huizem omdat hij vond dat hij hier rond te krijgen bij de tonnen. Daar hing het wat een raar vlagje. Lemmer gaat voor die aanval. En op de track en trace is het moeilijk te zien. Het zit erom. Het zit erom. Maar die beeld moet net broekt worden, dus. Misschien is het ook wat wat zijn, hè? Dat hij in het gatje. Ja, maar dat kan ik me net voorstellen. Nee. Wat ik bedoel, ze konden hem net rijtje. Ik denk echt dat het een boord ziet. Of we lezen het even uit. En er is een denkbeeldige cirkel om de bobste tonnen heen. 3 escapeslenken voor die tonnen. Jit er een nieuwe regeling. Dan moet het schip wat maar één deel van zijn schip de oren uitdekt of vrij voor is. Dan moet die rond de Jan aan het binnenste schip. Het binnenste schip wie Langwaar. Huizem denkt dat hij ervoor wie. Langwaar denk ik dat hij zei met protest dat we net zag. Bij waar luidt de bewijslist? Bij zat de situatie eerst wie. En als hij dan verhoort, dan met degene die dan het voordeel krijgt. Dus in dit Huizem vrij voor wie en Langwaar wie lag erachter. En die komt er binnen. Dan moet Langwaar bewijzen dat het ertussen zit. We zullen het zien. Het is dat die wien alweer wat draait. Hè? Hij gaat iets naar het noordwesten. Maar die skippen zoals Langwaar, die pakken hem vol hier op al in het cruiserak dan snit. Ik denk dat het nog een beetje een orenkwestie is qua surering. Ze leiden boord aan boord. En zij kwam vlak voor de trijencirkel kwamen ze wel los. En net als mij moet dan Huizem maar bewijzen dat hij vrij voor wie. Ja. Maar we zullen het zien, want dit is de
hogere wiskunde in de reglementen. Snits op een derde plak. Dus Langwaar is vol. Die een keer volle Hegeruut kwam, hè? Die had al een slagje maken. Nee, Dat maakt ze nog om de onderste. Nee, die zit al in Kruisraak en ik kon hem gewoon volle heger oppakken dan wordt zijn een Snits. Ik zit saai in de reglementen. Dat al even mist, hè? Dus die had een hele verdedige vlaag aan. Jouweren en Huzum, die hebben wel een slagje maken. Die ben Hegeruut gaan. Ja, Huzum hier mooi vrije wien. Jouweren zegt dat. En die draait hem ervoor. Nou, daar ben Johannes net heel blij mee, zegt wel. Want die zwaait even naar Rinus. Maar dat is wel wedstrijdfilm natuurlijk. Je schuiven de top even snel even. Dat wie Grauw die er helemaal bop in looit. De Jouwer en Huzum. Mark Lemmer had een heel mooi slagje die in. En ze hebben de vlagen even wat beter in het wand hangen bij Langwaar. Want die hingen er nog heel tijd. Mooi hoe zegt Henk Grauw op de voorgrond, Jouweren daarachter en Snit er helemaal onderin. Ik denk dat we straks bij de bopperste tonnen toch weer een heel soort wisselingen hebben in de route. Want er zit nog wel wat verschil in Wien. Het is in de midden hier Langwaar die een mooie vrije baas hier kent. Leeuwits, juist er ik net zo'n gelukkige wedstrijd. Juwet er ik net bij de top. En ze gaan de boel hier wel uitjippen, maar er moet nog heel tijd peild worden. Ja, nou dat erop om rond te, ik denk voor de wal. Grauw voor de Moenendel. En die, ja, daar hebben we weer. Hè? Toch moet nou daar een goede reeks vinden, hè? Ja, nou, een paar, zoals juist, ging het wel iets verder naar voren wilt. We hadden nog wel wat left van oorskippen. En op Veenhoop winnen ze net heel gelukkig met de finish. En op Januari winnen ze ook net heel gelukkig met de finish. Dat scheelt dan samen een paar punten. Ze zijn nog 10,9. Dus als dat wat 3 punten nou helst, dan dat hetzelfde deel hier dat kent. En, maar hij staat er steeds goed bij. Lemmer, shut. Een gotje. Die wil net onder de turen van de hoorn komen. En Geert Wien. Misschien net voor Drachtendel. Die vaart op stuurboord, dus dat maak ik niet uit. Nou Lemmer, ik hoe stuurboord. Huzum daar op de achtergrond. En nou zeggen we toch dat er wel wat meer wien komt. Hè? De Drachtenleiter had al aardig wat meer druk op het schip. Loopt er mooi rustig in. De koprenners. Grauw had al een gotje van 60 meter mooi de Jouweren. Dan zit er haast weer zo'n lieke groot gat met snit zien. Grauw gaat door de wien. Kan die de ton al berennen? Dat denk ik al, want we hier er nog wel even trots zetten. Het wordt er wel wat droeger. Hè? Ja, die zullen nog wel in inslag rennen willen.
Net zijn Huzum en heel tegen bij elkaar kwam. Ik denk dat het net zelf draaien moest voor Huzum. En die gaan dan ook voor Langwaardel, denk ik. Nou, het zit Huzum er ook weer mooi bij. Krijg ze juist er. Ja. Beetje anoniem, daarachter die top wat hing je, maar skarrelde heel mooi naar voren juster. Nou, behoudt er zijn plakje. Grauw op de bopperste tonnen. Je zult hem lezen. En dat had van je niet in les. Nee. Nee, ik krijg mensen nog achter de jouwer bij de eerste ton. En al is het er toch een hoeveel wij, 100 meter voor. Akrum. Ja. Ik denk dat Pieter Meder dit hier een beetje als een recreatieve jaar beschouwd heeft. Hij had het les van de nieuwe zeilformule, had zijn turen dan aan het onpassen kennen. Zielt nog maar oud spul, zoals dat dan heet, wat oudere turen. En ja, kan gewoon net maar komen. Toch een kandidaat, hoor hier altijd voor het podium. Stiert laatst in het klassement en ja, zielt nou ook op een 12e plakje ongeveer. Grauw is al om de tonnen en zit weer in het Varrewiense rek. Daarachter op een dikke 100 meter de jouwer die nou op de bopperste tonnen zielt. Hier is de wien weer een beetje minder onder de wal. Maar ze hoeven net zo een stukje te helen als de eerste tonnenronding. Komen we in gang om de tonnen. En dan de achtervolgende groep. Jesje links. De Zwan van Langwaar omkomen. Lemmer zit er ik al aardig dichtbij. Ja, dat is wel mooi. Langwaard komt door bakboord. Die komt door bakboord uit. Ja, is erop al. Ja. Ja. Snits. Langwaar maar zijn 4 trossie als je aan is wel. Snits doet verstandig. Die houdt het god grut. Dan had het er geen voordeel van. Maar hij zal hem ook net boven de turen gaan willen. Huzum is hier het slachtoffer een beetje van. Langwaar had op kracht Huzum weer voorbij zielt. Ben ik benijd dat het protest aan steen bleef. Want het is ook altijd zo. Als het dan voor de oren best. Dan in het eindklassement kent dat uitmaatje. Maar ja, maar als de concurrent er dan achter zit, dan krijgt hij gewoon een punt meer. Hè? Ja, dat is ik nog weer zo. Dus ik ben benijd dat hij dat protest steen liet. Dat is nou het protest in Huzum. Lemmers zit daarachter. En Lemmers hoe daar terug, omdat zij Huzum eruit protesteren en Lemmers voor een plakje opscoren. Ja, dat is dan ook weer een puntje ten opzichte van Langwaar. We zullen zien hoe fanatiek en zo nou al op het klassement op rekening binnen. Voor de goede water. Het protest van Langwaar is in Huzum. Dit is even de kopgroep. Ik neem ze even op. Grauw. Al een tijdje lien om de bopperste tonnen. Mooi en aardig god. Daar achterom de jouwer. Daar zit ik weer een aardig godje. En dan komen Langwaar, Huzum, Langwaar, Snits en Huzum om de bopperste tonnen. En daar vlak achterom zal straks Lemmer komen. Maar die zit weer mooi het veen. Die ik toch aardig opstoomt. En ken dit. Ja, je bent, wat een risico's. Ja, hij kan geen kant meer uit. Waarom neemt Lemmer nou zulke risico's? Ja, daar zit hij in boppen, die zal hij uitwieken willen. Maar als
het vingerwol kan hij gewoon een protestvlagen zetten, hè? Ja. Ja, Nou ja, hij hoeft net te draaien. Hij Nee. mooi rug terugzielen. Ja. Maar zit ze zulke zwarte paardzielen wel. Lemmer had nog genoeg les. Daar ben ze voor. Zoals ze terugzielen, dan komt ik Drachten. Waar komt er dan achter Del? Waarom zoveel risico's? Hij ziet ze al 4 voor de onkomen. Hij leidt redelijk, hij zielt goed op klassement. Maar hij is genoeg hinderd, want Drachten kan er nou ook tussen zitten. Ja, Jan Wout met al wat Del, ja, volgens mij. Ja. Daar is ik al wel wat gerop. De leider in het kampioenschap, Lemmer, neemt hier enorme risico's bij de bopperste tonnen. Jet al je goed, we zeggen geen vlagen, maar laten we even nemen dat Sietse Brouwer van het Vinger een heel goed kruisrakvinger had, hè? Ja, vorige ronde weer dus Alve, no size. Dus die is op stoom. Ja, en dan lezen deze skip me even stil door die manoeuvre. En ja, dus ik dekkers al kool wat aan. En dan kan het vinger even de ziekje wat los te komen. Maar dat is er dan net. De loert er alleen, Lemmer gaat hudder. Ja, als je nou bleefst les van hem houden, hè? Ja. Dan kies ik Sabro, die henne Davri. En dat liet je wat ik gebeurt, maar hij krijgt op die wat wien in het tuig. Dit is altijd een moeilijke beslissing, was het nou dwaamast, hè? Ja, om de loert erin te zetten of net. Of net, we niet achtervolgers. Nou zorgen we bij Lemmer al dat de fok invalt. Ja. Het shirt ik, die gaat wat heger ophouden. Maar zo Lemmer kan de loert eigenlijk nog net zetten, want Drachten mij nog loeven. En die mij nog omheen. Om een wimpel te zien had het vinger nog mooi vrij wien. Ja, mooi mee. Deze hoek ik even te zien. En het is aan waar Gijper, hè, om het hoekje. Ja, net voor het vinger trouwens. Nee. Maar die zal hem nog wat leger onhoren en dan kun je aan Gijper voor dat hoekje nog. Doe het je er even uit, je erin. Ja. Toch even wat oortasten. Ja. Ja, ze zijn al wat ontlopen. Ja. En Drachten kiest ervoor om wat leger del te sturen. Om vrije wind te zieken. Want ze zitten ze zielen wat uit de lijn waaien. Ja. Totdat ze elkaar, ze drukken elkaar wat op. Er was net in dat maar de turen boven die lezen gaat. Komen ze wat heger uit. Ja, de fans laten een keer Gijper, maar dat wordt het hoekje. Maar joh, het zit er nog steeds zo stuurboord te turen hier, de koprenners. Ja. Maar het vinger is ietsje heger, komt ietsje heger uit, hè? Ja, dit is men om het hoekje. Of in het hoekje. Grauw. Bouwt zijn voorsprong wat uit. 200 centimeter. Dit hebben we nog net jeder jongen. Dit kampioenschap. San groot God. Alhoewel Lemmer juster ik al ongeveer San God hier. Maar dit kruisrak zit iets minder strijd in de juster. Ja. Ja, nou, hij heeft net de keuze bij de onderton. Hè? Dus iedereen komt bij hetzelfde plak wij. Juster weet al je wel like 4. Maar ja, de wierrichting bepaalde wel het snelste paard. Hier nou die... net als die ik de op- en delbaan er wel in ken. Nooit deze wierrichting op dit maar. Nou, no wol, denk ik. Zeker, maar die heeft zo'n richting wat ze wonen. Want hij is wat noordwestelijker. Daarom kun je ook al jaren naar stuurboord grijpen. Maar west, hier het ook wel kent, maar dan kreeg wel wat noordbaan. Dan wordt er wat sneller. Ja, wat kwatter, denk ik. Ja, met name wat kwatter, ja. Ja. En nu heeft wel een mooi lang kruisrak. Ja, dan is het een beetje kierwerk kiest voor. Hè? Ja. En dan... wist ik net wat de wind doet. Nee, hij is zo wat naar het noordwesten. En dan met zijn driehoeksbaan, ik is iets makkelijker verslepen dan een op- en delbaan. Dat ken ik wel, dat is prima te doen. Maar ja, dit ben je gewend, dan is dat makkelijker. Hè? En nou is het straks mooi om te zien, want het is toch Huizenwer die aan de binnenkant van Langwaarkamer is. Ja, dat is net maar direct bijlezen, maar die zullen er wat onder lezen, denk ik.
snitsgang daarvoor Huzum om die bovenste tonnen. Die loopt er zuiver nog wat achter. Die is wat leger stuurd, maar die had natuurlijk wel het voordeel dat hij straks iets meer hele windstielen kent en wat meer gangmaatje kent. Daar, ja, nee, die is er toch echt. Nee, die leidt er echt achter. Die leidt er echt achter. Ja. En nou zullen we wel even praat worden. Of gebeurt dat net? Ja, tuurlijk, maar dat had net zoveel zin meer van wat ze nou die in hebben. Met name nou richting, hoe geven we het vervolg van. Dat is nou ontsluiten bij Huzum. Die lijn houden en als die in het kruisrak weer we dan kist. En dit raak wordt het gewoon heel lastig. En als Huzum nou zei van, nou, klit hij er nou wel even tussen. Wiel ze boord en boord, wiel Huzum wel voorrang had. Is dan het skill oplost? Ja, dat is correct hoe het Harmen erin zit en hoe het Huzum erin zit. Ik zou, ja, dat zou kennen. Nee, want die zielen om het treden plak, dus dan moet je er gewoon op zielen. Want anders krijg ik wel beide een soort punten. En dat, ja, het Harmen op protest had ze in Huzum, ja, ik kon het wat lastig zijn. Grauw alweer bij de onderste tonnen. Redelijk ontspannen. Adamse krijgt de op- en delbaan prijzen hier. Maar ik denk dat hij Joert de Trijhoek ik wil prijzen hier zelf. Als voorop zit wel, ja. Ja. En gewoon een goede start. Scoort hem mooi even net in het wetter. Nee, dat is... rem het even, maar ja. Beter vanuit. Is dat een beetje dan de... Je beetje verslappen je voorop? Ja, nou, misschien ook even een keuze van of het hem heegdel is of net. Omdat het toch heel de hele wien is. Ja. Toch even rap binnen dan... Dan heeft het in je het voordeel het nadeel op. Gewoon een groot gat maken. Het rent op 226 meter, 224 meter nou. De Jouwer daarachter. Hier zullen we de hele vloot voor de win komen. Ja, Jouwer zal ik meer achterom zijn dan vooruit zijn, nou, denk ik. Ja, want dat gaat je wat lietser. Ja. Dat wordt rap lietser. Hier komt al wat heel in. Ja, wat rom. Die loerten ze 4 mogelijk naar voren te brengen. Hè. Dat... Nou, eigenlijk weer dezelfde situatie, hè? Maar nou andersom. Ja. Lang waren in Huzum. En het lijkt wel dat Huzum nog wel boord aan boord lijkt. Ja, zo de situatie. Ze krijgt ik voor de ton en toen skeert Huzum werd het vooruit. En die vond op het laatst dat hij vrij voor wie. Maar we zeggen, en dat wie ik de reden natuurlijk waarom Harmens leeg uitkamer wat zijn ertussen. Omdat hij ervan uitging dat Huzum hem waarom te gaan zoeken. Ja. En dat gebeurde op het laatste moment net. En daardoor moest hij gijpend om die tonnen heen en kwamen er een heel soort scootjes over hem heen. De ski is beperkt bleun. Maar hij zit daar toch nog wel de hele tijd in de strijd. Huzum nou zeker als eerst om de ton. De snekerpan, Jappie Visser.
ik om de tonnen. Die had een paar plakjes verlen. Ja, Huzum had hem niet hellen. Huzum had een langwarig in hellen. Dus die had ten opzichte van de boppeton mooi slagje die. Maar wel mooi voor Jaapie dat het er zo mooi bij zit. Hij is direct nou goed in het klassement. Als vergelijk is met zijn eerste bij de heren, dan maakt hij echt wat grote stappen dit hier. Nou ja, hier zullen we even het rakje weer aan ze heel weinig in zit. Van die boei eronderin, nou die boei daar. En ja, daar helemaal verderop zullen we Grauw al heel vier het kruisrak in. Wils de jouwe nou om die tonnen heen draait. Ik kan het mooi zien dat die bien wat draait is. Hij zit nog echt in het noordwesten. Dan keer ze haast maar een lange bakboordslag. Naar de wal en dan één keer een stuurboord keer ze misschien wel richting die tonnen komen. Dan zullen we even wat verslepen, maar toch wat spannender te maken. Ja. En dat mooi, hè? De mooiste onder de wedstrijd de baan aanpassen. Zolang er nog maar geen scootje al in dat rak zit, hè? In die route zit. Akram, die draait hem er bij Ljouwen tussen. Al hier reglementair. Drachten erachterom. Wat zijn. En die is aardig oorzaken wat zijn. Ja, Drachten heeft ook wat verlenen in deze route. Klemmer het wat pakt. En Jenne Woord kan het ik net vooruit. Nee. En dan hebben we door de nummer 2 in het klassement, Jenne Woord. Ja, dit wordt dan zijn aantrek. Grauw, Troddewien. Onderwijs naar de bopperste tonnen. En die maakt het zien gaat grutter en grutter. En dan Sjuggen voor Grauw al in het ziel. Bij de Moenen. Achterin is het wel aardig strijd. Protestvlagen en bijlang waar er nog heel tijd in. En die komt volle heger uit, hè? Ja, krijg ik zo. Hoe zullen er daarmee wat zijn? En nou ik weer ten opzichte van Huzum en Jenne Woord. En dat is toch een hele goede boothandeling. Dan maakt het dan, nou ja, we nemen maar iedere dag even de apex van de familien. Die tonnen goed ontsnijden. Dat is al, dan is dit het resultaat. Hè? Dat is het heeg in het kruisrek uitkomt. Ja. Jenne Woord. Ja, die wordt tussen bij die onderste tonnen volgens mij bij de Zuidwesthoeken. Nee, bij Woord zijn denk ik. Of Woord zijn. Maar die drukte het gatje dicht en Jenne Woord met nog een keer om die tonnen. Lemmer had last van Veen en kiest er gelijk voor om Troddewien te gaan. Die is in de onval. Ja, dan nemen we maar even een tussenstand op. Nou, de scootjes al hier weer onderwijs binnen naar de bopperste tonnen. Op in 4 voor Elsenien uit Grauw. Tweede plak de Jouwer. Laai ik een heel lang voor op Huzum Langwaar Snits. Maar die shirt zien voorsprong slinken. Want die wordt achterna zitten. Trok ze wel. Ja, nou zit Huzum nog in je. Maar Langwaar zit er vlakbij. Snits zit er vlakbij. En dan op het 6e plakje het Veen. Zo'n Lemmer. 8 Ljouwert. 9 Akrum. 10 Drachten. Alve Starum. 12 Woord zijn. Trekje de hele mannen. En de zorg is het al. Jenne Woord. Die wegen wat te volle. En moest nog een rondje draaien. En leidt nou heel de achterom. Huzum met hierachter Langwaardel. Ja. Dus als je het Langwaard wat heger kent. Die weer nog bij de tonnenronding nog voor. Ja. En daarachter, het Veen, die kent daar nog weer wat heger, hè? Ja, de wien die vlaagt nou wat heen. Dan krijgt Langwaard maar ik weer wat heger.
Het is concentratie, hè? Dus Ja. dit is belangrijk. Hè? Elk vlaagje opvangen. Veen, ja, die krijgt hem mooi. Van achteren, ik heb het nou straks gezien. Die komt heger uit als Langwaar. Nou, zeggen we het. En hier is een volle strijd op die skippen. Sporters binnen het, trainen er heel hut voor, maar binnen het topsporters. Een topsporter zit wel onboord op het scootje van Tveen. Jesper Hospes, dat is een oud raidrieder. Shut hij ik verschillen. Hoe komt hij op dat scootje te landen trouwens? Nou, eigenlijk het zou komen dat mijn vriendin en een voormalige vriendin van Sietse mij ook al op trainingskamp weer met de schaatsploeg. En zo ben ik maaierijk al een week op vakantie. En nu is dit mijn, nou ja, we gaan verder, is mijn tweede SKS al er. Wat is er leuk aan? Ja, als Fries is dit fantastisch. Dit is, ja, dit vind je mooi of dit vind je net mooi, denk ik dan. En ik vond het machtig. En als je dan vregen wordt als bemanningslid, ja, dan kan je niet eens zitten. Wat is die taak op het scootje? Ik ben tredderman aan de vak, dus we hebben een vakkenist en een varhouder en ik zit achter hun. Dus mij echt Huddewien zit ik bovenop het skip. En dan ben ik tredderman aan het scoort en dan mij de vakkenloer voorop. Ja. En ja, vaardekker. Koest voordat je kamst zielen? Een heel iets beetje. Maar ik ben geen wedstrijdzieler of dat soort dingen geweest. Ik heb het vroeger geleerd, het in mijn opvoeding zitten, maar daar is ik me ophouden. En dan nou op het scootje. Heeft je ambities nog? Om verder te groeien op het scootje? Nee. Ik zeg altijd heel stellig van dit is mijn plakje, dit vind ik mooi. En ik vind het teamproces vind ik heel leuk en mijn groep naar contact groeien, maar ik hoef net ergens hoors te zitten. Nee. En die topsportmentaliteit, die is toch hest? Ja, als het een beetje ken je ook die oer, maar ik wil net mijn stempel drukken. Dus als er, ik liet het al op zichzelf gebeuren, want iedereen steekt in zien of haar krijgt om het samen te sissen en iedereen doet zijn eigen ding en ja, daar wil ik net tussen zitten. En maar als het een beetje ken of hier of daar wat advies, dan kan ik wel wat sissen, maar het is net nodig. Dat wie Jesper Hospes. Hij weet zijn plak en is daar tevreden mee. En Tveen doet het aardige gele. Ze zitten nou ongeveer, ja, ze hier nog even wat les van de lemmer. Waar zitten ze? Ja, het is op het 5e, 6e plakje. Ik denk achter Huzem. Zullen ze me lemmer op het 6e plak. Maar hij zit Huzem toch wel aardig op een hiel, hè? Lemmer, ben we benijd hoe die er straks, want die weer met Heerenveen, nou ja, dat ben ik meestal voor het kampioenschap, die is in de gaten houden worst. Nou, Gele, daar ben ik scootjeskipper, daar was ik een team aan boord. Hoe stelst dat het gear? Ja, dus, maar eerst moet je bij elkaar passen en dan mag je wat zielkwaliteiten hebben, maar dan mag het vooral als je een dwan willen. Maak eens aan het begin van het seizoen een plan. Ja, was dat hier het dwan was. Zowel met een team als met een skip als qua zielerij. Nou ja, wat past daarbij? En dan heeft van alle karakters heeft wat nodig. En dan heeft wat introvert en wat extroverte mensen nodig. Heeft wat doeners nodig, heeft wat denkers nodig. En ze proberen het ideale team te creëren. Welke categorie is het ook? Introvert, extrovert? Nou, ik ken daar wel eens wat in schakelen, maar als het echt naar de onderste streep zou stellen, wat introverter werden dan extroverter, denk ik. Ja. Vergelijk is met mijn broer. Mijn broer is iets uitbundiger en iets minder introvert, denk ik. En die zielt ik medaille, hè? Ja. Ja. Dus die vult dat plakje op in team? Ja, nou ja, dat is het voordeel. Hè. Als dat als broers strategiëren aan kiest, dan heb ik gewoon minder woorden nodig om goed te begrijpen. En dan, ja, dan gewoon, ik zeg altijd, er is één persoon met jouw regen. Sure. En daar hebben we 12 van. En dan... Dat is hartstikke mooi. En maar hij wel spul? Ja, wel, natuurlijk wel. Maar dan op dat moment haast even spul en dan daarna haast het er even en is het weer klaar. Je kent dat in het wedstrijdverbandje. Ja. En dat zal hier ook zo wezen. En je hebt Janne Woord, die zullen op de laatste plak, denk ik. Ze hebben alweer wat inhellen, maar dan gaan in ieder geval als laatste om die onderste tonnen. Ja, je leest wel de sterkte van die team kennen, hè? Niet altijd zin zit.
Wat een verschil met Juster qua wedstrijd. Hè? Want Grauw rent er gewoon een hele lijn uit. Nu weer alweer bij de bovenste tonnen. Terwijl dat de laatste met alle krijg begon onder het kruisraak. Ja, de strijd zit hem in de midden. Dat, en in de achterlijn natuurlijk, want zorgt dat Jenna Wout alweer een beetje naar voren schattelt. Maar de scootjes die wij goed in de gaten houden, alle viertje natuurlijk. Dat is Grauw. En nou, die schuift bij de bopperste tonnen komen. Daar hoeven we net zo hut om te rekening. Maar Langwaar, Snits, ik nog steeds goed op bij. Ja. Vergeet hem misschien wel eens een keer als kampioen. Ja. Maar alles kennen. Ja, nou, dat zal er dit hier nog wat te kwart voor komen. Maar wel mooi in die top 6. En nou ik weer mijn 5 plakjes zitten er gewoon goed bij. Maar ik benijd hoe Snits straks maar de Jouwer en Langwaar uitkomt. Nou, wel mooi dat Jappie ik weer aan de goede kant van het klassement zit. Want Sjurg, waar zit Huzum? En waar zit de Jouwer? Want daar ziet hij. Ze krijgt nog achter, hè, Snits. Ja. Nou, die zie je direct op bakboord omkomen. Dan is en Langwaar. Als ze daar Verdel kennen. Als er daar Verdel kennen. En hij komt er heel dicht in de buurt. Hier zoeken we de Jouwer. Nies krijgt nog 12. Daar is Snits. Ik geef er net een lietsbitsie voor Del. Silesano uit tweede plak. Die Silesano uit tweede plak en ik mooi afstaan. Een hele goede slag voor de snekerpan. Jappie Visser. Zieltje naar de tweede plak op de Langwaarde Willen. Het scootje kent het nog. De bemanning is op nijg gesteld. Mooi. Hout, douwen achterop. In zijn bekende douwe look. Het witte hemd, hè? Het witte hemd. Geweldig. Super. Ik ben gewoon stil van. Ja, wij vallen even stil. Ja. Want het is net een lietsgatje. Nee. Het is gelijk een 100 meter op snelheid stuurboord om die tonnen heen. Ja, dan zit je ook gelijk goed in het rak. Hè? Dat, en Langwaar. Ja, die shirt Lemmer. Ik dichterbij komen. Maar die is nog mooi. Huzum in de street. Maar die skarrelt misschien goed naar een tweede plak. Dat kan haast net meer mis. Ah, de wind draait. Ja, ze zien hem heel lang. Ze kennen van volle jipper uit in één keer. Ja, maar hier bovenin heeft hem nog goed stuurbaar doorheen. Maar als er onder in de mars zit, dan hij draait ook wel heel leeg. Toch een verrassing. En hier... Fred Almeton en de Jouwer. De Jouwer. Rinus de Jong. Al een eerste plak dit kampioenschap. Wie wel mooi de sleepstart, maar alsnog. Ja. Toen een heel soort pakt, hè. En daar ben je de aardsrivalen van elkaar. Die liet elkaar net los. En nou moet Huzum draaien voor Langwaar. En hij doet dat netjes en op tijd. En hier profiteert natuurlijk Langwaar van. Want nou moet Huzum zonder een heel soort snelheid nog een keer door de wien. Ja. En dat kost meters, hè. En hier is Huzum, maar we zullen er nog een paar scootjes die... Er is wel wat wikseling komt, want daar achter komt ik alweer Akkerman. Waar zit Lemmer? Waar zit Lemmer? Daar is Lemmer. Die komt hier over bakboord aan. Kan Huzum nog voor de Lemmerdel.
Hier ik het is- Veenek even kwijt. Want, Ja. Die had net zijn beste slag aan het vinden. Die moet nog een eind voortkomen. Die... Lemmer liet je toch ook wel een beetje les te houden van Huzem. Ik ken niks. Albert Visser. Nou om de bopperste tonnen heen. Bleef netjes in de top 5. Maar nog geen kampioenskrachten die nou loskomen. Maar op zich prima. Hè? Maar zij is de plak en water achter. Maar dat zullen we daar Akrum aankomen. En daar jou het maar draaien voor Akrum. En Akrum die maakt het een hele goede slag. Ja, komt van het redje. Dat is een hele lijn. Dan zorgen we toch dat er een aantal skippen nou in dit cruiserak gewoon verschrikkelijk profiteerd had van een hele mooie winskifting. Ja. Akrum trok de win, jou het gelijk weer mooi. De spanning zit hem hier in de middenboord. Het veen erachteraan. Ken die nog voor Drachtendel? Ze krijgt een behoorlijke opmars van Sietse Brouwer van het Veen. Maar die had deze slag mist. Dit cruiserak. En helpt er de tonnen. Ja, die helpt er. Er zijn een aantal favorieten die het mooi wat meer punten naar huis gaan dan ze graag worden, denk ik. Ja, Jarreveen, Janne Woord. Hele mannen om de bopperste tonnen. Niet voor een skarrelen. Wat zijn Drachten Zuidwesthoek. Zuidwesthoek had ik alle moeite om de boei te hellen. Daar zorgen we de koprenner. En dan heb ik het over de G van Grauw, Dwarpgrauw. En zijn voorsprong is 250 meter op Douwe Visser. De Orendouwe. Ja, maar dan adviseur van Jappie Visser. Ja, ik praat me hier heel goed uit, Gele. Maar ja, die had ik 23 hier of 28 hier skipper was, toch? Daarop. Maar begint krijg ik al even over teamverband. En dan, nou Jappie is het ik wel eens vregen. Is het nou geen Jermoeder of nou Jermoeder, dat klinkt nog wel wat. Om Hoyt Douwe aan boord te nemen. Maar ja. Ja, ik vind het heel dapper dat er dat doet. En dat er, want die Erwin is er natuurlijk een mens natuurlijk als dat toenemen maakt. En nou, de eerste 2 jaren hier het best, ja, hij had het moeilijk aan. Ik qua resultaten en ik, nou, hoe doorstaat ik in een oren rol. Het zelf een keer een bemanningslid was natuurlijk. En dan kreeg ik een oren rol op een sneke pan mee. Dat in hij toch een palmares had om uitje te zitten. En dan ja, kies ze er wel voor om nou voor het beste team en een goede, wat haast nodig. En hij miste daar een stuk ervaring in, zak van hem begreep. Nou, het is dan mooi dat er dat mij die heidwank is en dan dat het echt vertuten had. Keurig zei de plak in het klassement en nou heel mooi in de tweede plak. Ja, je stelt gewoon het goede team. Ja. Geer en maak het dan natuurlijk als het Jan, Piet of Klaas is. Dit is toevallig dan je Hoyt, maar ja. Ja. Dat is volle waardevoller als dat met die familiedwank is. Maar ik doe het om die eerste 2 hier gewoon even te ondervinden om er even los van te komen. Hè. Dat die navelstreng, denk ik, voor beide even troknipt is. Ja. Ja, dat is op dat moment werd beide verkeerd. Beide keuzes is goed. Hien ze dat net. En wie daar wel voor aan boord kan, wie op zich ook goed best. Maar ja, nu hebben ze hier gekozen. En nou, ik dat boek van Douwe lezen had het Douwe er zelf ook wel wat meer moeite mee gehad dan Jappie misschien.
Maar wel, ik denk dat ze beide heel trots zijn dat ze dit nou bereiken. En dat ze gewoon achter Grauw onzielen kennen. En die afstand wordt net grutter dan toen de jouwere daar kreeg zielde, volgens mij. Volgens mij, als de afstand vergelijk is tussen Snits en Grauw route hiervoor en Snits en Grauw nou, dan zullen ze wel wat dichterbij komen. Ja, het is een beetje hetzelfde. We kennen nou, een beetje vanuit gaan. We hebben het van de week al eens een keer eerder zijn toen we dachten we dat Ljouw het al winnen zou op de Veenhoop. Maar als het maar net leeg rint, dat wordt Sjeburg ik wel eens een keer. De skippen soms op de rivieren tjoch. Maar als het maar net leeg rint, er geen tornado's, bliksem, dan wat ik maar komt, dan is dit skip. Sjurg eens even mooi van Boppen. Oh, dit is de bemanning van Grauw. Onder onleiding van Douwe Visser. Maar een heel groot god. Op nummer 2. De snitserpan. Die snekerpan. Straks krijgen alle snitsers weer achter me, jongen. De snekerpan die daar nou op die onderwinse tonnen nog gewoon gaat. Ik kies ook goed zien, hè. Grauw die scoort nog wat meer viert in dit rak dan in het eerste rak. Dus de wien is wat net noordwesten gang. De wien is wat rommer. Kijk nou ik bedoel het model van het schip. Want nou zien we mooi de rompvorm van het schip. Hè. Dat rent op voor. En dan wat breder naar de midden en dan smeller naar achter. Wat is de ideale rompvorm? Nou, Joert die van Grauw. Ja, maar ja, van Boppen ben je haast al wel gelijk. Maar het gaat met name om dat onderwaterschip. En ja, zeker die piepsters en deze van Grauw. Ik heb hem op kop lezen zien. Maar van oude meest gaat die kop al, rent hij al op naar voren. Dus het gaat heel geleidelijk. En dat er dan op een kop leidt is straks een glierbaan daarvoor. Dan krijg je er haast ook liedje. En ja, die doet het gewoon heel goed. Hij is hem heel goed onder de trim. Zeker met dit waar. Nou, en de wien is wat rommer, dus dan 14 zeilen wat verder. En dan nou, dat betekent dat aan in Kruisrijk op bakboord gewoon volle heger uitkomst dan strakjes. Want voor de meesten die net zo volle verstand van zielen hebben, maar wel van hut fietsen. We zien in de Tour de France daar wel die mooie helps van die tijdrijders. Hè? Die hele mooie, die hebben we nou. Dit is aquadynamica, maar dat is aerodynamica. Ja. Hè? Dat is de wien, dat is eens hetzelfde. Die moet voortbrutsen worden en we loslitten worden. Dat moet je met wetter gebeuren. Dus als je die helm van die tijdrijder op een kop in het wetter luist, dan had ik in feite de ideale wetterlijn. Als een scootje. Dan had je een scootje. Dus al die fietsers hadden een scootje op een kop. Ja, je weet het nog. Ja. Ja. Maar ze het schaalmodel van het snelste scootje pakken en die moet ze dan verliezen in een helm. Mooi. Ja. Nou, dan vind ik het mooi een piepster op een holle. Ja. Straks volgend hier in de Tour de France. Ja. Nee, inderdaad, daar moeten ze de lucht loslaten en goed omsnijden. Hier dan het wetter, onder wetter als qua vorm. Ja. En natuurlijk de wien, die haast in de zeil. Die moet dan qua resultaat dezelfde krachten uitoefenen kennen. Grauw is al haast in het kruisrak. Wiels Snits om de onderste tonnen. Sjurgen we nou de startkotter, de 7 volden. En die is onderwijs naar de heegste tonnen. Want dan zal straks wel eens een keer nog in een kruisrak komen. En dan zal de finish erin komen. Maar dat wordt het nog wel even. En voor degene die letter inschakelen binnen wat letter. De skippers weer nu het verschrikkelijk voel en gretig. En moesten nooit 2 vals starten. Weer opnieuw starten. En die derde start die ging wel goed. En nou zien we onderwijs straks naar de finish. De jouwer. Oeral thuis. En ze hiet het scootje dan. Huzum en Langwaar. Die hebben we het mat mooi met elkaar. Little koor net los. En nou is het toch weer Huzum. Ik vind Huzum verrassend snel rennen. Doe net, want ik bedoel, hij zit nou gewoon er weer naast. Ja, zit er bij binnen en dan mag je eraan eerst weer om die tonnen. Houden goed vloot. Ze van achter denk ik wat rond, want daarachter is wat een bak lijm met elkaar natuurlijk.
En het Veen, Ljout, Akkerum. Lemmertink zit er nog bij. Ja, Lemmer, hier, Ljout, Akkerum en Heerenveen. En dan krijgen we toch terug dat het... En we jaren ik wat horensignaal. Dan weet ik net dat de finish, dat er de bal erin hongeren. Maar dat het straks toch al finishen is. Maar we zullen het zien. Er ben je nog gewoon scootjes druk ontstreden. Veen, mooi Akkerum. Veen luid binnenste. En had rjocht van paard, zoals dat dan heet. Rem het wat. Ja, of ze bent ontloven dat ze de score sneller inloeken dan gepland. Maar zij matten natuurlijk wel achter de Lemmerdel. Ze wil natuurlijk net de petit. Dit ging net hudden trouw, maar de scoort trot beter. Wie even een snelle loefactie. Ja, ze wil binnen blijven bij Akkerum natuurlijk, dat ze eerst om die tonnen maaien. En vanuit deze hoek kunnen we het net zien. Dat ze boord aan boord lezen, maar dat liep het er wel op. Maar nou liep het toch Akkerum los te komen. Ja, ja. Vinger met achter Akkerum Del straks. En Ljouwert komt er toch ook wel raar bij. Ja, die had Akkerum inhalen. Toch nog wel wat wisseling in het Vlaardewinse rak. Die zit er wel binnen. Ljouwert om het ton. Ik iets te betiet, want Kenny Boppen het Lemse scootje uitdraaien. Het Veen draait er wel tussen. Omdat Akkerum misschien het gotje lid. Ken dat. We zullen zien. Akkerum mooi in feite loef als je wil. Ja, behalve het Heerenveen ertussen zie je. Hè? Komen wij net helemaal goed zien. Dan zal dat onder handwest uit. Dat zal die 10 centimeter op trace wezen die wij correct net zien kennen. Ja. En hier zit dan nog wel wat strietje in die middenboord. Het vinden dan toch boven Akkerum. We jaren niks. En dan hebben we haast de hele vloot om de onderste tonnen heen. En dan zorgen we dat helemaal achterin Jennewoord strijd mooi de Zuidwesthoeken om het laatste plakje. En ja, Jennewoord die stiert tweede in het klassement. Wat is daar aan de hand? Wist je het? Nou, het is een beroerde start. En net de beste slagen aan het want ze komen er net bij. En dan hebben ze dat akkerfiets, die krijgt gewoon bij die 100 tonnen. Dat ze ertussen zo'n maar wat net koeien. Dan lijkt het wel dat ze dus het West ook aan Drachten nou inhalen gaan. Maar ja, dit is het minste resultaat van Gerard. Juist de prijs ik hem nog dat er zo mooi constant en zonder dat er hem net afleiden liet horen dingen. En dan nu toch in de dubbele cijfers. Nou, en hoe Zielstan al mooi het idee van nou, Klee jongens, schrappen deze wedstrijd? Ja, ik heb nog wel schrappen, maar als het nog niet krijgt, dan was het toch. Dan doe maar toch zielen dat ze weinig mogelijk punten krijgen. Want dat is nog een keer een tol waar we 14 krijgen, of we krijgen een keer averij. Dan krijg je sowieso 14 en dan krijg je het erbij. En dan is het een tol, dan is het een tol. Maar het zien we ergens in, dan gaan ze liever het zien. Ja, en oren kunnen hem ook krijgen. Hè? Die kan ik wat dubbele cijfers krijgen. En dan kan soms een 12e tretje of een 9e plakje nog een soort uitmaatje. Ja, Grauw heeft al een zonsteen volgens mij. Een nog zelfs. Hoi. En Jennewoord hier al een zon. Dus ja, die zal dat erbij krijgen, dus die gaat naar 15. De strijd zit hem in de middenmoot. En voorin is helemaal op kop Grauw. Daarachter Snits. En dan binnen we benijd dat straks, als het nou al finishen is, maar waarschijnlijk moet ze nog een hele ronde varen. Nog een keer naar de onderwinse ton, hele winse ton en dan dit cruisrak nog een keer. En dan ben we wol naar Fjouweren.
De Jouwer. Starten als eerste. Als eerste om de bopperste tonnen heen. In het eerste rak kon die Grauw al net horen. Grauw is Joert een klasse apart. Maar zielt nog heel tijd mooi. Lloyd op een derde plakje is ik in de helft toch snits. Maar liep het nou wel redelijk wist van zijn derde plak. Daarachter Sjuggen we Huzem. En dan had Langwar even het avontuur zocht, want die zien we net in beeld. Hier zien we de resultaatjes voor het uitlezen van de finishlijn. Maar ik kan me net voorstellen dan hier de vlaggen er alleen hingen. Want als het interactie is, dan moet je net finishen. Hè? Dan moet die finisher net inline worden. Nee, het startschip verder krijg ik nog. Dus ze zal direct een keer naar beneden gaan en dan waarschijnlijk voor het publiek finishen. Voor Langwaar, voor het dorp. Ja, dan zit ze op een plakje voor het dorp finishen. Want ja, deze scootjes varen voor hunzelf natuurlijk. Maar natuurlijk ook wat voor het publiek. En dat is hier in Langwaar. Zit hier altijd manmachtig op de kant. Een hele VIP-lounge die Sjuggen. Daar krijgt links een beetje de tentjes. Een tribune. Ze doggen er hier alles aan. En nou, mooi Harmen Brouwer als nieuwe skipper van Langwaar. Mooi nijskip. Hier is de VIP-lounge. Verschrikkelijk woord, maar ik weet er geen Fries woord voor. Maar en daar links nog een tribune voor de gasten. Die Sjuggen hier het grauwste scootje. Voorin. Mooi een heel groot gat. Nou, de nummer 2. En ik vind het echt knap voor Johannes Meter. Want hier van Johannes al wat jet dat het dit hier hebben we net een soort traint. Helemaal net. Had de drokmachinebedrijf. Koeien heel vaak net komen. Witte bemanning ik. Zo van nou jongens we sjuggen het wel. En die zielt je toch gewoon heel constant hè. Ja heel best. Just er al goed voorin. De eerste 3 dagen hebben we waarschijnlijk als training gebruikt. Dat ze net zo vol getraind hebben, maar sinds Juster en Joert zijn ze er goed bij. En ja, Bijn Kramer zit erbij natuurlijk. Die hoeft Ziel net meer te vertellen. Die weet ik wel, die zet hij op een vlot, dan zult er een hut mee bij wijze van spreken. Dat, ik en dan hebben we toen de adviseur, hè, die Bijn Kramer die achterop zit. Ja. Ik in uit de Lietse bootjes. Ja. Ik ben al eens maar op 2 scootjes waar adviseurs zitten die uit de scootjevloot zelf komen. Ik denk Ipe van der Meulen op woord zijn. Ja. En Douwe Visser van Snits. Voor de rest binnen het al hier eenheidsklasse stielers. De Englings, de 16 kwadraten, de internationale klassen. Een wereldkampioen hebben we er zelfs bij. Nederlands kampioen ziel. Lemmer. Is ik wat op schoot, maar daar is het Veernik alweer. De Lemmer nog steeds op het 4e plakje trouwens. Alleen er had wat meer rond te creëren. En dat heel dol boppen in. Dat is Jenne Wout. Ja, meestal gezond net 7 van mij, maar ik heb hele scherpe eigen. En die maakt hier een hele mooie slag. Ja, dat net lang waar. Jenne Wout komt erachter. Jenne Wout komt er helemaal bovenin. Ja, de achterlang waren onbedoel ik. En die zitten maar helemaal aan. Die zullen we straks. Maar hou hem in de gaten. Daar is de Zwan en daarachter straks Jenne Wout. Maar dat is nog wel een eindje. Maar hier eerst even Lemmer. Lemmer en Langwaar. Krijgt Lemmer hem nou mooi. Want Lemmer, die niet krijgt, nog achter Langwaar. Ja, hier hebben we kampioenskandidaten. Lemmer had hem heel mooi. Komt heel dicht bij Langwaar. Zat nou liep het er gewoon Vardel. Wil nog wel eens wat vertekenen, maar het zal net een soort schelen.
Nee, die gaat er voor de Nee. Hij doet het net aan. Maar had wel een mooie uitgangspositie. En dit wordt nog spannend, want we krijgen straks nog een cruiserakje. Safety first, Albert Visser. Maar er zit dus nog genoeg in deze baan om om te vallen. Mooi Trotterwien, hè? Gelijk weer op snelheid. En dit is ook training, hè? Ja, dit is boothandling. Maar die is juist ook goed. En toen dachten wij dat het er achter België in zo draaide het toch. En toch kon er ook weer vrij draaien daarna. Dus, wie samen op gong en daar trok Koeri er weer onderuit zielen. Ja. Grauw. Mooie loften boppen dan lang waar de wil. Maar hier zakken te winnen heel tijd een beetje zien, hè, bij de boppenste tonnen. Is net erachter, ze rennen net meer uit. Ze rennen net meer uit, nee. Het gatje is nog maar 124 meter. Hij had de helft van zijn voorsprong al verspillen. Grauw. Douwe Visser. Jappie Visser erachterom. Mooi, een hele puikenwedstrijd. Hebben we dan nou nog verrassingen? Zo heb ik even onder de groen zitten, Maitschwit. Er zit wat modder op. En dat wil je net gaan natuurlijk. Ja, Douwe Oosterhof. Ja, Douwe Vissers. Je maar even achterom. Want daar komt die familie, jongen. Tenminste, die van Douwe Visser dan. Jappie Visser scoot heel tijd een beetje dichterbij het grauwste scootje. Rustiger in op de dekken. Zo min mogelijk trilling in het schip. Komt op het detail, jongen. Mooi zijn Freddy van der Heijden. Het kipper van die even op de lieren zet. Dan goed staan, het gaat er weer voor de roef, zo leeg mogelijk van de goede kant. En Tammo rent nog naar voren, rent naar de meest. Heel rustig. Hè? Ja, hij komt dus weg, komen die vlagen wij. Ja, de een beetje leger, beetje heger. Zo coach te douwen dan aan de nek. En daar, de snekerpan. Tweede plakje. En hij gaat hudder en hudder. Het gatje is nu nog maar 100 meter. Bij Snits hadden ze de turbo aan. Ja, Douwe liet het hem al vooruit te drukken. Het schip zo'n beetje. Ja. Een goede positie. Dan rinst het helmhout. Er rinst de skipper net in het paard. Hij snel erachterop zit. Want ze moeten soms even een goed roeruitslag, Jan. Lemmer moest er even achter Huzemdel. Maar Lemmer komt wel dichterbij. En dat doet hij in goede zaken. Ja, hij is er nog net natuurlijk. Maar daar is Langwaar. Daar is de Jouwer. Die laat nog treden. Maar de street zit hem vooral om plakjes 4, 5 en 6. En dat zijn Huzum, Lemmer en Langwaar. Ja. En dan met name Lemmer en Langwaar de kampioenskandidaten. Nog heel tijd. Daar is Langwaar. En die laat nou toch weer een aardig handje voor, hè? Ja, maar dan wel een grote stuk op bakboord. Maar het wel voorrang direct. Maar het kot is grut, hè. Lemmer loopt toch wel aardig heeg, hè? Ja. Het is altijd moeilijk te zien. Ja, Langwaar zul je direct door de wing in. Daarachter Veen en Ljouwert. Maar de meesten die de techniek bijhouden. De track and trace. Team van der Bles, die hebben de cijfertjes voor u paraat. En ja, je weet er nooit hoe het met de wing gaat. Maar dan lijkt het er toch dat Lemmer nou voorlangwaar is op de track and trace. En we zullen het heel gauw weten. Want hier komt de Lemmer aan. Hoe stuurboord, dat vol. Maar
Geert romvoordeel, hè? Ja, Krek moesten er nog voor draaien de vorige keer dat ze kort in kwamen. En ook kennen er voordeel. En dan zullen we er hem erboven draaien. Dat lang waar maximaal les had van zijn smarge wien. Gelijk al een heel groot gat. Ja. Beide Huzum nog ook inletten, maar denk ik. Jouw rust 3 en dan Huzum is 4 om het tonnen, denk ik. Als we alleen maar dan nog Huzum krijgt er wat meer wien. De Jouwere is om de bovenste tonnen. Lemmer liet het even helemaal stil te lezen. Ja, Huzum had hem er beter. En Huzum had hem er beter. Ja, Lemmer loopt heel stil. Ja. Oh ja, heel stil, maar in verhouding met Huzum. En dit kost meters, ja. Bij Lemmer en bij Langwaar. Komt de klok net volle meer op bakboord. Want het meeste zit alweer in die, hoe stuurboord zit alweer in die bakboordslag. En dan nemen we maar even de top op die nou om de bovenste tonnen kwam is. Grauw nog hield hij het op in. Nog wel een royale voorsprong, maar zeer hem al een beetje krimpen. Want op het tweede plak loopt nou Jappie Visser van Snits. Op het rijden heel constant zielend Rinus de Jong van de Jouwer. En Johannes Beter van Huzum op het vierde plak. En die slaat ik een behoorlijk uit Chinoy. Lemmer en Langwaar die nou 5 en 6 lezen. Lemmer ik weer constant zielt. Elke route 1 helle op 8 begang. 4 zones, 6 en nu op 5e plak. Mogen een ontsluiting binnen onze 3 en 4. Dus daar zit nog wel wat in voor Lemmer. Maar voor het kampioenschap prima uitslag om wat een mindere start. En wat een mindere wedstrijd dan voor hun de waan. Ja. Ik heb mijn 5e plak dan uiteindelijk is dan ik dan wat tevreden weer. Ljout gaat de stuur wordt nou even voor het Veendel. Ik ken er wel achterdel, dan krijg ik die tonnen heli, denk ik. En Akkerum, ik al heel dicht bij de Zwan. Maar die maakt nog een tonnen. Ja. Ja, dit vertekent even. Harmen Brouwer die maakt het even wat romte. Akkerum maakt nog. Wat vind je? Valt wat aan. Die jojo wat trot veel. Olve en Seis en dan weer Jochen en dan weer wat is Zoon. En ondertussen krijgen wij terug dat de finish erin loopt. En dat wie ik wil wat te verzissen. Grauw onderwijs nou naar de onderste tonnen. Dan nog eens een keer even het kwarte stukje naar de hele tonnen. En hier zorgen we de finishlijn. En voor de finishlijn, ja, je ziet geen stempeltjes op het wetter. Maar dat is die denkbeeldige lijn oer deze 2 tonnen heen. Daar moeten ze straks terug heen. En dan zal het Griff Grauw wezen die joert er met de winst van Trogjet. Het kotterteam uit Lemmer. De Jarreveen en Ljout ben er even wat met elkaar bakkelijn. Dat wordt hechte haar en Januar gaat er onder terug. Ja, dat ze er voor bij komen, maar Januar het dan wel even een paar mooie ophalen. Ze krijgt al even zijn, maar met een scherpe blik dat Januar zo'n prachtige mooie slagmaker had. En die had eens de hele wedstrijd een beetje om op plakje 12, tredje, nou, 12 hadden ze het niet zo vaak lijn. 14. En 14, het maar een extra rondje draait. En die scoot nou in één keer naar het 9e plak daar. En die laat straks ik boord om boord met vingen. En Ljouw het waarschijnlijk bij de volgende ton. Het is nog een einde, er kan een heel soort gebeuren. Maar dat soort zou wezen kennen dat Jenne Woord nog in het allerlaatste rak naar het zonder plakjes komen kan. Nou, ze kunnen er in ieder geval voor strijden. Zeker, en dan is justig ik, hè. Van, ik vroeg die even van, nou, jouwst nou op en zo is het van, nou, het is gebeurd.
Maar just hoe wichtig het is en wat er nog gebeuren kan. Ja. Nou, Gerard is ook sportman. Hij komt ook van het reedrijden. Dus die zal voort net op Jan. En ik de manier zat hij het scootje zullen bedruild er in januari. Maar ik binnen de SKS dan die jouwt voor het Jimbeliers. En ze ben de onderste van die treien. En er zit nog een gijpje in de bakboord. Dus dan ben ze weer de bovenste. Dus daar zit nog wat perspectief in voor die Watsters. En dan, nou ja, als mijn wedstrijd, als die uiteindelijk dan als nog zonder werk is, dan zit ze tevreden weer. Jouwer is Karel toch? Ik word een liets beetje niet voor. Ja, maar dat huizen maar ik nog achter. Dat het is nog net heel en al beslist. Sjug eens even. Het is nog wel een god. En de oude vissen van Grauw kan natuurlijk gewoon verdedigen en mooi klappen. En het voordeel daarvan is dat er toch daarachter weer een godje zit. Hè? Want dat is soms ik nog wel eens link. Nou, het nadeel is als het voorop zit en die wind draait wat naar het noordwesten. Dat betekent dan bij die onderste tonnen dat die bakboord slaagt. Hoe letter als de komst, hoe beter dat die wordt, hoe bakboord. Dus net zit er 150 meter letter, dus dan kan er best een graad beter zijn. Dat die hem dan wat hoger opstekken kan. En dat is dan wel een risico wat erin zitten kan. En dan zielt wel dezelfde wedstrijd, maar ja, dan zielt gewoon een oren route. Omdat de wind dan krijgt even wat oren is, maar het is dan wel flink uit, ja. Het is een 150 meter. Ja. Maar het is Rianterwest en als dan just van welk plak snitsel komt, precies, dan is dat verschrikkelijk knap. We hebben het hutzield aan boord van een snekerpan. Goed zielt en dan ziel je het. Ja, zal Juster net helemaal tevreden West had, denk ik. Nee, Juster wat een mindere dag. Ja, op zich, nou, wie een mij wat meer perspectief voor hem. Want ze zitten er op zich wel goed bij. Ik wil me goede slagen, maar ze gaan ik wat weer. Ze njogen naar zij, naar zoon en uiteindelijk dan nog njogen naar Wutten beginnen. Ze njogen in de uitslag, ja. Als dan vijfde lijn had, is dat altijd teleurstellend. Zo veelt het dan te meest. Maar ik huis hem die tegen bij jou er nog zit. Dus op naar de finish nog wel wat strijd. Nog wat mogelijk. En onder concentratie hier te zien had ik dan net op, jong. Snits als het ware om de tonnen. Mooi, een 100 meter achter Grauw. Hier nou het laatste hele winserak in. De Jouwer noteren we op nummer 3. En Huzem zit er aardig dicht achter je. Op het vierde plakje dus Huzem. Het warp Grauw bij de laatste tonronding voor hem. Jit nou het kruisrak in. Al een mooi windje. Chagal, het broest al wat meer voor de kop. Daar jaren we het lood zijn. En tjurren we de vlaggen van de finish. Ja, wat binnen. We hebben het de hele tijd al over de opvallende stijgers gewoon in het klassement. Maar wat binnen de dalers in het klassement. Waar had je is het meest alle zakken gelen? Ja, en als het nou Jos naar de tussen staan, hè, wat zijn die kamers 4 om die eerste tonnen. En die is nou de hekkersluiter. Dus
Klaas van der Meulen Dat is hem nog zal net net. tevreden worden. En ik Juster een moeizame wedstrijd. Ja, heel lang wat inzielen was Juster. Maar uiteindelijk Juster als laatste voor de finish. Toen laat het skip op zich net in het voorseizoen net verkeerd eraan. En ik kijk vorig hier, de wedstrijd die het vorig hier aan had. Dat is toch best wel goed zilt. Maar Juster en Joert zijn er net bij. Ja, Wees niet in de eindstand net. De start weer goed, Joert. Ja. Maar, en het is ook lastig ziel nou Joert. Ja. En de wien neemt wat ouw en er zit best wel wisselingen in. Dus dan moet vol die wien goed lezen kennen. En als dan wat in de minder slagen is, dan wordt dat dreig. En ik, Klaas van der Meulen, is een debutant. En hier zeggen we correct uit het beeld de Swan. Harmen Brouwer, de oren debutant. Broer ziet ze zieltje op het zondeplak. En daar hebben we Jenne Wout al. Over de stijgers gesproken. En dan net de stijgers die in een gebouw staan. Maar hij zielt een heel eind van achter uit het klassement. De hele tijd op een veertje. En is hij nou boord om boord? Dat is even nieuwsgierig. Dus zullen eens even zien. Zoals het nou liep het Matter wol achter het groepje Del. En daar zit Liao het nog bij en er zit het vinger nog bij. En die zitten ik alweer deun bij Langwaar. En de Wout gaat erachter Del. Die kiest romte. Maakt het hem vrij. Wat kan hij nog in het laatste rak? Toch een teken dat Schiphol wol, hè? Ja. Ja, en dat foutje wat zijn meidje bij die onderste tonnen, dat gaat dan om het tredje in het 14e plak, of de hoogste een tredje in de plak. Ja, dat kost je dan een rondje. En als die meters die Stef verliest, als die er nog bij telt, dan ben je het voortvingen. Hier is al hier wisselwaarde bij de ton. De Jenne Wout die draait hem wel heel rond de voet, hè? Ja. Ligt hij nou? Haast de orenskip en ertussen ligt het wel. Maar hij komt natuurlijk straks wel met snelheid om die onderste tonnen heen. Hè? Hij hoeft nog net het kruisrak in. En hier de G van Grauw. Onderwijs naar de finish. Daarachter Snits. En hier zal niks meer verhoren. Riante voorsprong. Hij is wel Grutter West. Maar nog hield hij het een heel eind op kop. Grauw. Snits daarachter. Gaat nou door de win. Onderwijs naar de finish. Zijn we wel een klap omheen matten. En Husum keert ik voor de ongeval ten opzichte van de jouwere. Je voort naar de tonnerij. We nog alles doen om de tweede plak te halen. Eigenlijk mooi voor Jaapie. Mooi zilend echt het tweede plak hellen. In zijn debuut weer van mij een tweede op een veenhoop, dacht ik. Nou, dat zei je toen ik weer mee gelok. Dat wie een mazzel ziet. Ja. Kreeg er een vlaag en de rest lag stil. Ja. En hij laveerde hem er nog tussen terug. Ja. Maar wij gaan onderwijs naar de finish. Nog in je lieds klap kom heeg, denk ik, Gele. Wat voor... Nou, soms zou je inzielen kennen. Hij dat, kent hem er misschien zelfs al wel inzielen, ja. Spant erop, denk ik. Dat was Jurgen. Hij helpt hem correct. Hieronder, rechts onder de reerde tonnen. Grauw. Noem maar in. Hij prikt hem er nog terug al weer hier erin op de hiel zitten. En daar is het schot. En daar binnen schouderklopjes. En hier jouwt Douwe Visser weer even aan. Dat er mooi hem nog steeds rekening houden voor hem. En dat bieden we nog ik wel de hele tijd. Maar weer een heel goed resultaat voor Grauw. Noem maar hier op Langwaar. Het wordt vaak goed hier op Langwaar, hè, met de Grauwster. Ja. Dus wetter is altijd goed, je bent goed. Wat is dat? Op een wetter goed zielen kennen. Het is al je wetter, toch? Ja, ja.
Ja, dat is toch een... Zit het ik tussen neer? Ja, dat is ook bij. Ik denk het wel. Hè? Dus ik heb me nog gelijk, hè? Zeggen ze. Jappie Visser. Die zielt hier ik op de finish aan. Maar die krijgt hem even wat minder. En maakt misschien nog even iets klap omheen. Maar dat maakt het helemaal niet uit. Want achter hem zit nog een heel groot gat. En hij kan hem gewoon wel opsturen. We beginnen Geertje bij de winnaar aan boord. Een beetje verder nog. Ja, Geert. Ja, goeie douwe de bink weer. Ja, nou, het is nou iets rustiger om te zinnen, ja. Ja. Mooie wedstrijd voor je. Ja, voor u zeker. Geweldig. Ja, heerlijk. De deur even dat we vet winnen, maar die laatste weer voor u 4 was het beste. Ja. Ja, daar heb ik daar ze nog even over. Maar nog even over die start. 2 keer vals. Ik hier de indruk dat je hem dat misschien dien, omdat je het net eens wie maar hoe die startlijnen erin lag. Nee, dat net, ja. Dat net. Dat doe je niet, maar hij laaide er verkeerd in. En dan wil iedereen boven wijzen. Ja, dan gaat de betiert vet, wist wel. Dat is een ABC'tje. Maar ik ga hier even in de win. En dan doen we het zaal even. Wie neemt hem mee van mijn oor trouwens? Tammo neemt het even oor. Dat is Dus, de adviseur aan boord bij Grauw. Dus dat doen we net maar zin, maar dat is gewoon een gevolg van. Een gevolg van. Dus, maar die treden die leiden wel goed in. Net toen weer weer goed vet. En doe die de vlag op het startskip. De Japaner, hè? Ja, dat je net boven de lijn komt. Maar scheelt ik altijd even, dan ben je even wat voorzichtiger. Ja, zeker. Ja. Nou, dan over de wedstrijd. De jouwer lag eerst nog voor je, maar die hier je mooi samen te pakken. Ja, dat ging voor de win samen. En toen waren we goed, hè? We waren goed, jouwer denk ik ietsje minder. En toen kon we gat maatje. Alleen op lijst kwam Snitsen nog weer een beetje aan. Dus daar moesten we nog wel een beetje opletten. Maar dan begin je op de laatste cruiser wat te verdedigen en dan verlijn je mee. Dus dat gaat altijd verkeerd. En op de laatste ronde we weer wat uit. Maar Snits had super zilt. Die kwam van 4 of 5. Dus die heb ik heel goed zilt. Ja. Ja, die hebben heel best zilt. Het gaat alle keer correct. Hierom wordt het grutzaal wat deelhellen. Dat Jerry hem nou ik wel. Wist u de hoeveelste oefening van Grauw dat is, als het jood is op Langwar? Nee, geen idee, maar net de eerste. De binnenmeesken die dat soort statistieken bijhouden, het is inderdaad net de eerste, de 12e. De 12e, nou ja, dan smaakt het goed. Hè? Dus, het is alleen nog jammer van die rustdag, want als je nou morgen die rustdag hier, dan kon je het even vieren. En nou moeten we er weer aan denken, want we zijn morgen net meer scherp natuurlijk. Dus ja, nee, maar super, het schip rentje makkelijk en wij vinden het hier leuk. Ja. En de ondjeppen binnen eruit. Ja, het zielt wat dat betreft een stuk noffelijker, want het zwart kan de hele tijd er mooi onder. Dus een mooie wedstrijd werd toch. Ik vind het voor het publiek en voor u zeker natuurlijk. Ja. Ja, voorin geen wisselingen, maar in de middenmoot wel. Jim Lokwijnske maakt deze win. Dank u wel. Ja, dat wie Douwe Visser van Grauw. Blied, maar hier is ik nog een voleindige strijd. We houden ondertussen Snits door de lijn houden. Liek het nou Huzem wat te betiert te draaien, want hij hier toch de jouwer in de tang. Ja, dat zal lekker er wel. En ja, waarom moet ze dan draaien en bak worden? Dat hier gewoon een stukje letter kent volgens mij. Want hier gaat toch de jouwer, Ja. Huzem wie hem voorbij. Die koe eens jouweren het voortbrengen weer naar die taboe. Ja. En gaat door de wien en besluit dan toch, ja, nou ja, we sjoggen nou net door de lijn heen, maar Heel apart. nou, ja, het is toch, ik zees toch jouweren. Of is het toch Huzem? Nou, het is het zal millimeterwerk wezen. Dat Ja, ik denk ik jouw remmen. de voorlopige stand van Huzem en de jouwer ben we net helemaal wis. Maar nee, ik zet me heel tik in op de jouwer. Als ik even de track en trace jog over de lijn hinnen, is het we jouwen hem eerst gewoon jouweren op het derde plak. Fjouwer Huzem. En dan hebben we nou op het 5e plakje de koprenner in het klassement, Lemmer. Nou over de lijn. Keurig de keer behind houden. Net een al te beste start, maar stabiel naar voren te zielt. En dan hebben we achter de Lemmer, die had eerst nog wel wat hegelijn. Maar ik prachtig zielt, Harmen Brouwer. En schuift dan nog een vlagen. Maar
Ik zie hem net meer. Nee, vlaggen eruit. De vlaggen is eruit van het protest. Dat heitje in Huzum hier. En achter Harm Brouwer komt Sietse Brouwer. En daar zit nog Ljouwert vlakbij. Maar het is fijn dat als nummer zo'n hoe de finish komt. En ik ben heel dicht aan, is alles op mijn koor. Ja. Ljouwert. De hele dag een lidsbietje in de midden, maar het licht stijgt naar het 8e plak. En daar wie het schot voor Ljouwert. En dan moeten er nog zoiets goedjes binnenkomen. De hele mannen komt hier aan. Hier komt Akram aan. En Geertje is aan boord van de Snekerpan en jet hoe hun wedstrijd is. Jappie Visser is het tweede, de Snekerpan. Je hebben een heel mooi zield, Jappie. Ja, in topdag. Ja, mooie wedstrijd, mooi waar. Mooie wien. Mooi wat skiftings in de raken. Dat is super interessant. Ja. Wat weer nou de goede slag? Maar als ik heel eerlijk weet, maar ik ben alleen maar aan het sturen geweest. En ik had een adviseur en ik had er nog een die het er ook wel aardig doen. En die vertellen mij gewoon, die kan dit en die kan dit. En ik ga het skip aan de win. Dus ik heb geen idee waar we het gewonnen. Ik ben geconcentreerd op sturen. Nou, je hebt het wel in het cruiserek won. Een mooie slag pakt en doet je een bakboord op die heeste tonnen omkwam. Ja, dat trof mij het enorm. Nou, stoot zoals, dan weet ik het weer inderdaad, hoe bakboord inderdaad. Ja, dat is heel apart. Want Joude die draaide ik nog een keer maar mooi en die kreeg hem in hetzelfde loop. Ik ben voor de kop, dat ging al zo verschrikkelijk een nuwer. Nou ja, bij ons voelde dat toevallig precies goed uit, 2 keer. Want toen Stjurboot kregen we hem weer heen naar de tonnen daar. En ja, dat zit natuurlijk, als je hem 2 keer mooi hebben, dat zit natuurlijk wel op. Een tweede plakje, Jappie. Dan moest eens uit de schroeven wezen. Ben ik? Ik ben nog even, ik ben van de morgen wat het knutselen is met het zeil. En dan moet ik even nog betekenen, het dat normaal wel goed werkt. Dus ja, we zitten nog even, maar met hier gebleed, zeker. Topdag. Ja, want de vlaggen die ken niet op. Ja, klopt ja. Dat is nog net zo vaak gebeurd, dus ben ik wel wies mee. Ja, zeker. Hey, wij zijn ik nog in mijn koor, had ik nog in je route meer en dan hier je me grauw ik nog bedriegen ken. Nou, Grauw die bedriegen net samen. Dat is een topteam, er zit een topadviseur op. Dat je die voorbij wil, dan moet je wel zoveel geluk hebben. Dat is hartstikke in de wand. Als die voorleidt, dan is die wij. Ja, maar dit skipper rint ik goed en je heb ik een topadviseur. En je doet ik prima dit hier. Ja, tot nu toe gaat het op en el. Juist er wat teleurgesteld en Joet zitten weer wat hegeren. Dus morgen wel weer. En geen emoties dan ik op en del? Ja, onder de wedstrijd al. Ja, het is nou wel wat lang, hè. Maar het laatste slagje naar de finish daar is toch wel mooi. Het is ook nog een beetje thuiswedden voor mij. Dus, nee, tip top. Ja, want de wennen is op lang waar, hè? Ja, klopt. Ja. En die heeft onderwijs al lang waar. Dus even en een beetje geconcentreerd blijven, maar het is verrekte moeilijk, hè. Ja. Hey, lokwees. Dankjewel. Jappie Visser, ja, hij moest even trogeertje holpen worden om zijn blitzkip te uiterin. En dat moest al je nog even landen. Maar wij binnen ondertussen haast alle skippen binnen ons zitten. Ze worden het al toeter trouwens. En dan neem ik maar even op waar de winnaar is, die wie al bekend. En de rest die er al hier achterom komt in goede volgorde. Nummer 1 Grauw, 2 Snits, 3 Jouwre, 4 Huzum, 5 Lemmer, 6 Langwar, 7 Jerveen, 8 Ljouwert, 9 Akrum, 10 de hele mannen, 11 Jennewoord, toch weer een beetje oorzak in de laatste route, 12 Drachten, 13 Starem en nou zullen we woord zijn
als laatste door de lijn kwam en die wie als derde, vierde starten. Ja, hier staan de gezichten op onwaar. Maar bij de Grauwsters is het geniezen. Tiegetank voor het Chen hier op de Langwaardewielen. Na de 5e wedstrijd van de SKS. Morgen ben we op Eerlehuizen. En Arjen is nog even in Nijpeteer straks. Mooi. Geel Adema voor alle ervaringen en alle dingen die heel bad binnen op de Langwaardewielen. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Kijk waar we staan. Oeroude grond. Duizenden jaren boven het water. Alles verglijkt. Maar nu veel te hard. Niet te bevatten. Mijn naam is Sander Veenstra. Ik ben boswachter voor Natuurmonumenten. En ik mag ook bezighouden met het dagelijkse beheer in onze gebieden hier. Deze omgeving is uniek, vooral voor Friese begrippen. Ik ken Friesland vooral van open weilanden. En hier dit stuwwallenlandschap waar het oude Midden de Klif ook onder valt, is toch heel iets anders. Op het klif heb je heel veel verschillende soorten. En dan heb je wel soorten in planten, in dieren, insecten. En dat komt eigenlijk door die grondlagen die er op allerlei manieren naar boven komen. Je hebt hele droge stukken, je hebt juist heel natte stukken en alles wat er tussenin zit. En daardoor kunnen er ook heel veel soorten goed in gedijen. De zee is natuurlijk iets ongrijpbaars. En dat had natuurlijk zijn invloed op het landschap. En tegenwoordig mist dat. En het is niet allemaal gewoon gebleven en we kunnen alles beheersen als mens zijnde. En juist die woeste natuur, dat nu er niet meer is, dat lijkt mij wel een gemis. Ja, wij zetten gewoon als mens zijn alles naar ons hand. En het heeft soms positieve effecten, maar soms ook negatieve effecten. Dus ook naar de toekomst toe moeten we er goed voor zorgen dat planten en dieren de ruimte krijgen om te groeien en te bloeien. En ook te beschermen. Want er is natuurlijk heel veel mensen die van het IJsselmeer willen genieten. En we moeten er ook voor waken dat het niet ten koste gaat van onze planten en dieren en onze leefomgeving. Grauw pakt de tweede dooi-oefening. En ja, wat voor superlatieven kunnen we daar alweer op loslitten. Soeverein, heer en meester. Ja, hij wie het gewoon net te houden, het scootje van Douwvisser. Nee, weer hartstikke best voort. En als je hem eindelijk net wegjongen in het laatste rakje, kwam net nog iets dichterbij. Maar dat dienen ze meesterlijk gewoon goed even verdedigen. En ze rennen gewoon harder. Jouweren zit er het eerste rak naar voren. Via de wind pakken ze die mooi. En volgens mij een hele onbezorgde dag had die Joert Hoorn. En eerlijk is eerlijk, Gele. Ja, we zien jullie analisten direct een beetje op uit. Maar nou, hier is het goed voor zijn. Ja, de statistieken, hè. De 12e winning van Grauw jij krijgt. Dus voor mij, die dan wel het vaakste won van alle skippen dit jaar nog zullen. Dus, ja, maar hoe kan dat eigenlijk? Dat dit wetter hun dus blijkbaar wel leidt. Ja, en het thuiswetter zelfs. Ja, het wetter leidt hun, maar ik denk de hele entourage. Na de 4e dag, dan komt ze in de 5e dag. Juist er misschien toch een beetje teleurstellend. Ze begint altijd goed op Grauw. Nou, heeft hij nou al wetter op Veenhoop Jennewoord. Nou, Terhennen wie dan vol wat zin. Juist er qua resultaat, wint een 6. Nou, dit winnen we gretig. Nou ja, de setting langwarig, ja, dat past gewoon bij hun. Hè. Het dorpje, de routebespreking, het feestje, het wetter, de route en dan, dat... Het zit goed, het viel als een jas. Ja, voor Douwe wel. En toen ik met Douwe zilde, het weer altijd goed zilden. Ik als heel best zilde, toen gingen we een akkefietsje met de meest op het Terhennen. Moesten we op Terhennen dan naar de wedstrijd naar de meester op, die meest knapte. En toch zullen we mijn orenmeester. We wonnen maar we een tweede volgens mij, maar echt hartstikke best doen. En dat is wel een stukje mindset was die in de groep haast. Ja, en dat kan Douwe wel brengen binnen die groep. Ja. Die zwaar wel dat die koppen en de neus dezelfde kant staan en dat het altijd gaat gebeuren, maar dan gebeurt het. Dan gebeurt het. Nou, het gebeurde zeker van Grauw. Nou, laten we de dooiutslag er even bij pakken. Want Grauw wint je dus op Langwaar. Var Snits van Dappie Visser. Dan de Jouwer op het derde plak. Huzum 4e. Lemmer 5. Sois Langwaar op het eigen thuiswetter. Zoon Jereveen.
8e Ljouwert. En dan zien we ook op het over plak. Ja, dat is toch iets wat teleurstellend. Jennewoord. Maar ja, die lijn er eigenlijk in het begin nog volle minder voor. Ja, een hele beroerde start. Het voetbal moest voortdraaien in een stuurboord, moest erachterdel. Maar als je kwam als stolve stretje naar boven. Nou, wat aanvallende slagen die net goed uitpakken. Dus ze bleven wat achterin hingen. Hebben ze dan een fietsje gaan met de Zuidwesthoeken tocht. Ik bij ons toch al wat zijn, een van die beiden. Maar je kan ook zeggen van op een gegeven moment lees je 14e. Jongens, laat maar gebeuren. Wij concentreren ons al vast van, op het dag van morgen bijvoorbeeld. Nee, dat kan niet. Nee, zeker Gerard net. Gerard is ook sportman. En als je elk puntje zien, ze zijn al Alfstad, ze moeten 12 worden, dan krijgen ze deze. Ze maken nou outlook deze alve. Maar stel dat ze moeten 12 worden, dan krijgen ze die alve er wel bij. Nou ja, dan kun je er beter een alve bij krijgen dan een 12 of een treetje. Dus ja, elk puntje is wel in. Dus dat is, maar nooit op, Jan? Nee, dat kan niet. Nee, dan moest wat doorsdwang in. Dan moest, weet ik veel, moest net op een scootje stappen. Nee. Maar dat is dus altijd nog wel mogelijk. Want ja, voorin wie het dan misschien net spannend. Met Douwe van Grauw. Maar daarachter wie het al die wisselingen. Hè, van de Lemmer, die heeft eigenlijk een hele minder start. Maar van 8e en die Scoe hield iets verder eentje op. Elke ronde weer. Ja, heel degelijk zield. Geen risico's namen op die draaien of erachterdel. En het skipper gewoon hutjes en ze pakken elke route in. Ja, dan komt ze van 8, gist uiteindelijk naar 5. Nou ja, ze maar de start is net tevreden. Ik denk dat ze met de wedstrijd wel tevreden zijn. Ja, ze kregen de 5, nou die loeken ze nog gauw. Maar stel dat ze er al bij krijgen, ze krijgen een keer averij of ze hebben een keer pech. Dan krijgen ze die 4 erbij. En dan kiest nog prima, voor het klassement kiest die prima broeken. En ze zal Albert wel wat rekken die al vast. Gewoon geen meer uitslagen zullen, dan komt ze een heel eind. Maar de Grauw kwam ook tegenbij, hè? Dat met 0,9 erbij. Dus in de top van het klassement wordt het wel weer al spannend, maar het wordt wel spannender. Ja, want je hebt heel vaak, je hebt scootjeskippers. Ja, Arjen was te gauw naar het algemeen klassement. Rustig gewoon, we zijn maar correct onderwijs. We hebben nou 4 wedstrijden, hebben we nou gewoon. Mogen we nou heel stiekem nog alles een keer naar het algemeen klassementje? Ja, natuurlijk wel. Ja, dat maakt altijd wel een sham, maar het moet gewoon geen belemmering zijn. Het moet gewoon een wedstrijd zullen, maar dan moet je wel in de gaten houden waar die concurrenten zijn. En dan hast er soms liever een die voor het klassement wat minder interessant is. Tussen die en die concurrenten. Ja, natuurlijk, dat maakt wel een sham. Maar het moet gewoon net verlammen. Dan moet gewoon elke wedstrijd weer fris ingaan, weer riepen ingaan. Maar het is net voor de winning te zullen, maar gewoon degelijk uitslag zullen. En dat is in ieder geval top 5 zullen, dan komt het niet alleen. Nou, dat doet de Lemmer eigenlijk heel iets. Even naar het algemeen klassement, want de Lemmer zit dus onder leiding met 9 punten. Dan komt Grauw met over 0,8 en dan Jennewoord met 15. Dat is de top 3 op dit stuit. Ja, en ja, waar hier zou je er echt bij verwachten? Is er iemand die zoals van die valt me dan toch wel een beetje aan? Nou, als je het scheelt niks, dan zit Heerenveen al lang waar zit er echt bij. Ljouwert hier er wel een beetje meer bij verwachten op basis van het voorseizoen. Dus die valt me wel een beetje oud qua uitslagen. En de rest is wel redelijk. Er verschillen binnen al iets. Dus, dat is wel een eerste schifting. Dat je zei van, Heerenveen al lang waar Jerry er nog bij. Plus Lemmer, Grauw en Jennewoord, die top 5. Dat is al de eerste schifting. Ja, nou, Akram hier op voorhand wel bij verwachten, maar dat verhaal is helder. Die hebben wat moeite met de formule hoe ze eruit komen met de harde zeil. Dus ik denk dat we daar nog goed zijn gaan. Die ben oorskreun. Ja, voor het kampioenschap wel en voor het podium, denk ik. En wat wel verrast is net, Jappie Vester die keurig te worden en die een beetje als een dark horse zilter wordt de eerste 4 wedstrijden. Een beetje onder het maaiveld uit, maar hij zit er heel keurig bij. Heel keurig. Die is nog net, zeker net Auskreun. Goed. Echt net voor de titel. Echt net voor de titel. Nou, knoop het in je oren. Jappie Visser. Dan eventjes, een beetje fruitje en morgen. Morgen zitten we bij Eerlehuizen. Wat mogen we dan verwachten? Ja, weer een mooie wedstrijd. Mooi Jippenwetter. Mooi romwetter, vind ik altijd, mocht ik zelf, maar ik er ook altijd graag zielen. En Jappie Visser, of tenminste de Snekerpan, mocht er ook altijd graag zielen. En mijn goede uitslagen, ik wil eens wat verrassende uitslagen daar. Hoe kan dat er iets verrassends ontstaat? Hoe kan dat dan? Nou, wat ik in het ritme is wat oors. Want die wedstrijd die altijd op 10 in de tweede week en die zit nu op een vreeds in de eerste week. En ze ben altijd wend, toen is het lang waar, daarna rustdag. En dan moest op die rustdag zielste niet. En dat is toch een stukje gewenning. Dat jij ook niet kijkt van Douwe Visser van Grauw. Die zei we kunnen eigenlijk net genieten van de tweede overwinning. Want ja, morgen maar we wedstrijd wezen. Ja. Nou, zo Douwe is al 20 jaar skipper. Maar daarvoor heb ik al misschien wel 20, 24 jaar bemanningslid. Dus die heeft 44 jaar had het op een bepaalde manier in. En dan is dat in één keer ook. Ja, dan mag daar even om wennen. Maar als ze morgen om 10 of 12 starten, ben je wel scherp. Ja? Daar hoeft net om in te zitten. Dat ben je wel. Maar in de aanloop en in de tarriering van hele huizen. Ja, die is toen naar de Vreeds gegaan, omdat een heel grote skippers kwam, daar Tiesje Moos. En dan de wedstrijd verdienen en dan Plangas naar Lemmer, want er moest naar Lemmer daar. Dus ja, voor de commissie hele huizen weer gewoon heel lied en jammer dat er nooit iemand op de prijsuitdeling kwam. Het feest weer er net. Nou, nooit dat op Vreed leid ik mooi op de route naar Starum.
Ja, dan proberen ze daar wat meer van de meisjes. Maar dat moet nog even in het ritme komen. Ik snap het. Nou ja, juster hier we een fantastische wedstrijd die het Never Jim jij in de top 10 van 24 jaar lang scootjesziel. Ja, ik heb het net betocht, hè. Je had het zelf zijn. Joet wie we dat onbelangrijk ietsje voorspelbaarder, maar er waren wisselingen genoeg om toch nog een hele leuke ziel uit te zien. Ja, prachtige schilderij. En ja, er komt misschien om de wisseling weer net om de eerste tweede plak. En dat wie Juster Wolsa. Alhoewel, Snitsel eerst rijden en die had uiteindelijk eens wel tweede worden. Maar allemaal wel een prachtige, hè? Prachtige wien, mooie baan. Jammer van die 2 valse starts. Maar we gaan strijden aan proteststation. Dus strijd genoeg. Maar ja, omdat je geen keuze hebt bij die onderste ton, wordt het iets eenzijdiger. Maar het iets meer achterlijk gewoon. Goed, de oude visser van Grauw die zullen van net omhalen. Want die denkt van die tweede overwinning, die is kassa. Nou ja, het eindklassement, dat weten we dus nog. Nee, niet het eindklassement, maar het tussenklassement. Lemmert met 9 punten, gaat onder leiding van Grauw. En dan Jenne Woord. Morgen, dan vanzelfs weer, ben we weer een kwartier van 12. Ben we bij jou thuis. Kun je zitten voor de buizen om alles mooi te krijgen van het Scootjesziel 2022. Dan dus in Eerlehuizen. Ontmoen, ontaan. Dag. Het vierleppen, dat sjost bij Omroep Friesland. De hele simmer sjost de beste sprongen op uw extra livestreams. Het twakkampje in de Hollanders, het Koningsleppen, de NFM en